Goedemiddag, welkom vanuit de Veenhoop voor de tweede wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. Wien krijgt fjouwer, maar uitzitters naar 5. Ik zou zeggen, prachtige omstandigheden voor een heel mooie zielerij. We zitten er op Faberskogje, dat doe ik mooi. Dini Visser, welkom Dini. Hey, dankjewel. Jazeker. Ja, binnen het eigenlijk ideale omstandigheden? Ja, ik denk het wel. Ja, dit is een mooi winstje. En voor de snekenpan dacht ik zeker. Dus prima dit. Ja. Ja, waarom specifiek voor de snekenpan ideaal? Nou, die kan wel wat meer wienbroeken dan de meesten die wat om hem heen zielen. Dus prima. Ja. Laten we toch eventjes rondblikken op die oude... Ja, dat twijfelt al wat, hè? Even net rondblikken op Oude Sneun. Ja, ik wil geen jullie wijzen, maar het is net mijn favoriete dag. Nee. Toch wil ik het even doen, want we hier natuurlijk Rinus de Jong van het Jouwste Scootje, de Oedel Thuis. Prachtige overwinning. Maar zorgen we ook, want ja, Rekkerstoot trouwens de jouwe bij de favorieten. Ja, zeker. Die is het hele seizoen al doet er goed mee. Eigenlijk vorig jaar ik al. En hij heeft een mooie adviseur gevonden in Bijn Kramer. Het lijkt erop dat die mannen het goed met mijn koffie kennen. Dus ik zeker. Ja, Bijn is een topper? Ja, Bijn is een hele goede zieler. Ja, hij heeft heel soort wedstrijdondervinding in de 60 kwadraat. En ik al heel lang op scootjes. Dus ja, die kan dat goed vertalen. Dus dat komt helemaal goed. Dat zijn we dus de winnaar. Zij jaren dus nou ook een beetje bij de outsiders misschien wel. Elke inside, er zijn 3 topfavorieten. Grauw, Ljouwert en Jereveen. Ben je het helemaal eens? Ja, ik denk wel, maar ik zou jou dat ik zeker bij schade. Ja. Bij de topfavorieten? Jawel, ja. Okay, en van tevoren, voor het kampioenschap, vaar sneun, zeg maar. Hier staat misschien zo van, daar jet snits ook bij. Maar na sneun is dat al je verloren? Nou ja, het is wel saai. Het skip erin goed. Je moet een beetje gelok hebben. Maar ja, je moet het gelok ook een kans aan. Hè? Dus, dat zou dat ook alweer? Ja, dat zou je zeggen. Die zei dat heel vaak. Ja, je kan, als je goed bent, als je skip goed erin, dan heb je het gelok vaak mooi. Maar ja, je moet het gelok wel een kans aan. Dus je moet wel steeds een beetje aan de goede kant zitten. En dat hier dus nu wel wat aan. Nee, vertel eventjes, want ja, dat wie dus behoorlijk kritisch op de stekenpan en op die broer Jappie in het bijzonder. Ja, natuurlijk. Dat is je emotie natuurlijk. Hè. Je wil het graag en je hebben de jongens, we zeggen van dichtbij hoe heel volle tijd en energie erin zetten, hoeveel stappen ze maken. Het giet ik eigenlijk wel heel goed. En dan is dat gewoon heel teleurstellend dat je dan als redder bij de bovenboeien komt. En je eindigt je dan als 8e, 2 keer op bakboord bij de bovenboeien en dat gaat dan net goed. Nou, dan is er wel ruimte voor verbetering, zeg maar. Ja. Ja, want toen is natuurlijk jarenlang adviseur geweest op een snekenpan. Klopt, hè? Ja, ik ben op het achterdek, ja. Jazeker, maar van, heeft het er dan ook maar die broer? Nou net. Nee, nou probeer ik toch... En jij dat nou gewoon via de televisie? Ja, dat zit hij toch net. Dat kan wel wat laaien. Nee, wij proberen gewoon lekker hun ding van te litten. Ik hoef daar net de hele tijd in om te reageren. Nee, ze moeten hun eigen dingen van. En ze denken er zelf echt wel naar wat er beter kan. Dus daar hebben ze mij helemaal net bij nodig. Joet hebben we natuurlijk hier op de Veenhoop en ik morgen op Jennewoord hebben we het fenomeen de Walstart. Ze lezen nou al kleer, al die scootjes, die 14 scootjes, die lezen al kleer in het Grietmansrek. Ja, want het is letterlijk stilte voor de storm nou op het wetter. Ja, heel bijzonder hè, zo'n lege mars. Ze binnen om 11:12 heen en gaan ze dan kleer lezen dan met iedereen hè, bij het juiste plak. Dat wordt al gecontroleerd. Nou, dan moest kleer lezen. Ja, dan moest wachten. Dat is best een heel lang jaloeren, vond ik altijd. Want er luistert maar wat te tomke draaien. En dan komt straks het stadskot. En dan? Ja, dan dat is echt een wedstrijdje wie het de fitste man aan de leren gauw het spul omheen. Tenminste, ja, soms is het beter heel even wachten. Want als het te vlug is, dan kluist ergens bovenop. Dus ja, dat is echt wel een spultje. Maar ik dacht van, je moet gewoon echt savisa zo gauw als mogelijk met de tuur omheen. 20, 24 seconden, dan maar het echt omheen wezen. Ja, nee, dat is ik het doel. Er moet zo rap als mogelijk alles omheen. En zorgen dat je controle hebt door die skip, want dat is het. Hè? Er moet de controle te krijgen. En een beetje geluk dat je aan de goede kant zit als er uit de sleet komt. Ja. Ja, en Jim hebben we nou, Snits, want Langwaar had op Grauw start nummer 1 Lutsen. Snits had start nummer 2. Is dat eigenlijk een groot voordeel? Ik bedoel, betekent dat dan ook dat je een hele goede klassering hebt? Ja, dat heeft wel grote kans, omdat je een mooie snel fit bent. Maar we hebben bij Lauwert, maar Lauwert ik wel eens jongen, die kwam nu te sleet, waar die lijn eerste en die ran eigenlijk min of meer vast.
Ja, dan heeft het hele spel direct door die heen. Maar dan moest op een omreis in de finish moest wel weer helemaal die sleet in. Dus dan is het exact kwijt. Dus het komt echt op de precisie, Joert. Ja. Maar als je nou als eerste was tweede uit het Griepensrek komen, wat is dan de tactiek? Wat wil je dan? Ja, je moet zo gauw als mogelijk naar die eerste tonnet daar natuurlijk. Maar wat is dan in eerste instantie de tactiek? Ja, zorgen dat is binnenbest. Bij de boei, altijd. Dus dan moest boven iedereen blijven. Nou, ja, en zorgen dat er afstand komt. Dat is het belangrijkste. Afstandmatje. Afstandmatje. En genoeg afstandmatje om uiteindelijk om kwartier of jou en als eerste hoe de finish te komen. Precies. Dat is een beetje, ja. Dat klinkt heel simpel. Ja, ik wel adviseur wezen, kind. Gewoon goed die best wat. Nou, laten we even hier naar de wedstrijdleider. Dat is Albert de Vries. Oer de route zat hij hier voorleidt hier achter mij op de Veenhoop. Baan B noemen we het. En dat is mijn noordwestenwind. En we door de kwarte versie, dus net de versie waarin we het Griepensrek in zielen, maar gewoon hier op een markt blijven. En ja, het is helemaal net een vervelende of lastige route. Maar wel een mooie route op deze manier. Omdat de wind uit het noorden komt of uit het westen komt eigenlijk wat meer. Dan hebben we een cruiserak, hopen we. Ja, dat is het mooie erom. Dat ze in elk geval wat strijden kunnen in zo'n cruiserak. Dat zou het mooiste zijn. Maar goed, dat is altijd maar al was hier op Veenhoop natuurlijk. Want de wind hoeft maar een beetje te draaien. Dan rekken de zaak bezield. En dan is het wat ze dan noemen een carouselschilderij. Maar dat is, die kans zit er. Maar we kunnen in ieder geval zelf starten van Oude Wal. En we kunnen zelf finishen gewoon in het Griepensrek. Dus dit is de mooiste manier van zielen. Ja, dat wil wel vaak zijn. Carouselzielen hier op de Veenhoop. Hoe ga je daarmee om als wedstrijdcommissie? Nou ja, dat het net oors is. Het is nauw wetter, maar ze zielen hier al 80 jaar. En dit is wat we doorgaan. Het jet bij misschien wel het is wat minder wedstrijdzien, maar het is wel scootjeszien. Ja. Het is zeker de SKS, de Veenhoop, daar hield dat ik voor. Dat jet gewoon bij de SKS hier zielen, hè? Nou ja, in mijn beleving wel, maar ik kan me voorstellen dat skippers denken van ja, mat het al nou wel. Hè? Wij doen dit, wij doen dat en dan maar we hier op Veenhoop. En op januari maken wij het maar alwaartje. En maar dat is dus ik zei, het is ik maar alwaartje. Maar ik heb ooit een data aanleiding van het januari of de Veenhoop invloed op het kampioenschap. En dat is net zo. Als die wedstrijd in de oude looks, dan zullen nog steeds hetzelfde beetje kampioen worden. Ja, dat zei de wedstrijdleider Albert de Vries. En Dini, hij moest hem haast verdedigen over het feit van, dat er hier zield wordt. Ja, nou ja, dat is eigenlijk een beetje, dat ben altijd van die standaard vragen. Ik kan me voorstellen, maar ja, de wedstrijdzieler in al die mensen die vindt dit heel lastig, want het heeft net heel veel om mijn wedstrijdziel te maken. Maar dit is net samen wedstrijdziel. Dit is het SK Scootjesziel. En daar je dit gewoon bij. Dit is ik zeg het maar als een soort behendigheidstest of zo. Dat jet ik bij goed skipper hier. Ja, maar hij zei het zelf van, het is misschien geen wedstrijdzielen, maar het is wel scootjeszielen. Als je dat omdraait, zou je zeggen van is scootjesziel dan wel wedstrijdziel? Ja, dat is het zeker. Ja, tuurlijk. Ja, maar ja, dit is een soort behendigheidstraining samen met je dit machine. Het jet er ik bij. Het is een extra dimensie aan het wedstrijdziel, zullen we maar zeggen. Maar Doe heeft dit wetter ook wel eens vervlokt als adviseur zijnde. Schrikkelijk. Ja, nee, dat wie echt. Ja, dat was wedstrijdzielen, daar best het hele hier aan trainen. En wedstrijdzielen, dat is gewoon het kerpstonden winnen. En dat is tactisch goed bij de ton. En dat is hier ik wel zo. Alleen nog, ja, hier zit ik in cruiserekken in Joet. Dus ja, dan is het toch minder leuk. Dus als wedstrijdzieler vond je net verloren, nee. Maar goed, het jet wel bij de hele sfeer en de traditie en de cultuur. En ik een beetje de legitimatie, denk ik wel, van de drukte die we hier allemaal met elkaar hebben. Nou ja, dat is toch extra. En boven dat ze toch het al 80 hier. Ja, dus dat jet er gewoon bij. Of zullen we er ook al 80 hier horen? Ja, dat klopt. Ja. Maar dat jet er ik bij, ja. Dan nog eventjes over de wien. Hè. Nou, laten we eerst even de man erbij hellen van die er echt verstand van heeft. En dat is zelfs Jan Jonkman. Jan, hoe komt het met het waar van een beetje? Nou, we hebben vanmiddag weer een afwisseling van wolken en zinnen. En door die zinnen kan enkele stapelwolken weer uitgroeien tot een bui. Ja, en de temperaturen die liggen zo om de 20 graden heen. En als we dan even naar de wien. Nou, die bij de start is hij nog een 3 tot 4 en een uitzitting is rond in de 4. Maar als we dan wat meer in de midden, zo'n halve trein, dan kan die wien is een krijgt 4. Maar uitzitting is alles in 5. Wordt een mooie zielerij vanmiddag. En er kan een enkele bui. Zo misschien een klap karton erin zitten kunnen, maar die kans is heel gering. Nou ja, zeg eer vetjend. Als je in het zag van een oor zitten bloeien, kom je nooit een stap verder.
Ja, dat zei Jan Jongman. Hij kwam met het Waberjocht. Ja, Huddewien, maar uitzitters naar 5. Ja, dat belooft wat. Ja, als er in die buien een beetje windshifts komen, nou, dan wordt het toch nog kan er nog wel wat wisselingen komen dus, in het veld. Dus dat zou leuk wezen. Ja, want hoe zit het eigenlijk met die buien? Want jij hebt ook even verstand van. Ja, vast, want daar is de oer verstand van. Maar als er een bui west, is toch je net. Maar als er een bui west hebt, dan kan de wien ook weer, ja, dat kan ik weer verrooien. Ja, in zo'n bui draait de wind vaak een beetje om de bewolking heen. En dan kan Krek even aan de goede kant van de mar zitten. Of juist Krek even verkeerd. En het is de baan op hemzelf net zo uitdagend. Dus zo'n bui kan dan toch nog wel even wat leuke verwisselingen opleveren. Dus dat is het hartstikke leukje. Ja, jij denkt dit trouwens een kritische kanttekening? Waarom? Nou, deze baan is net zo uitdagend, zei de Sto. Oh, nou dat klopt. Dat is net verloren eigenlijk. Nee. Ja, sorry. Maar dus Het is juist de bedoeling dat wij de mensen een beetje warm maken voor een leuke wedstrijd, Dini. Oké, nou dan gaan we ervan uit dat die buihaast komt. Ja, we draaien volgens mij, zei Jonkman. En dan wordt het een enorm spektakel, denk ik. Alle wisselingen. En let op bij alle boeienrondingen. Dan kan er nog van alles gebeuren. Dus het wordt hartstikke spannend. Carouselzegelen hebben we nooit van jet. Nee, dat durven we net horen. Nee, het wordt Ingrid feest. Het wordt Ingrid feest. Maar toch eventjes nog over die favorieten. Hè? Want welke scootjes zorgen we nou aan al hier Faroon? Waar moeten we echt op letten? Joert mist even. Ja, goed. Als ze te sleet komen, dan heeft de eerste schifting natuurlijk al. En wat doet de wien? Wordt hij echt meer? Want ik zeg het nou nog net echt, maar dan wordt het echt meer. Nou ja, dan binnen de lichtwaard. Skippen misschien wat minder in het voordeel. Dus die krijgt dan wat regen. En dan kunnen de lietsere skipjes misschien een beetje fut komen. Dus ja, dat zul je het een beetje de crux wezen. En als het door de favorieten heeft. Ja goed, Grauw die zit op plakje Fjouwer. Treien. Nou ja. Snitstwa. Ja. Dus ja, dat is wel, ben wel favorieten. Kan je wel zeggen, het. Vooral Grauw natuurlijk. Daar hebben ze een Juster die het een magistraal wessielt. Dus, Jij Juster, hè? Oh ja, jij Just. Vol scherp, jongen. Ik hoop dat Jappie scherper is. Dat hoop ik. Maar nee, die jongens die zitten er zeker weer bij. Ik denk dat jou Rick weer een mooie per in Heljeseel, dus dat komt wel goed. Ja, wie staat trouwens onder de indruk van Douwe Visser, van het Grauwste scootje? Oude Sneun? Ja, het is, ik moet zeggen, het is wat lastig te volgen. Wij lijnen op de Sietenbusterie, op de pin eigenlijk. Dus ik koest net alles even goed zien op de beelden. Maar dit is de verbazing van Elke en Geertje. Die hier, kijk even, komt die zijn hut weer bij. Dus inderdaad, fantastisch. Ja, dat is echt knap. Dat je slecht uit de start komt en dan het pakken, gefocust blijven en gewoon strijden. En je net van de wies brengen litten. Ja, hoe moeilijk is dat? Want dat lijkt me wel heel lastig. Want elke niet die zielt hij voorbij. En doos just om die heen. Hij zal op een gegeven moment op het over de plak. Ja, en dat is ondervinding, denk ik. Hè? De rust bewaren en uitgaan van je eigen kunnen. Dat zei Roelof Justerik al. Als je zoveel uitzoekingen in je eigen kunnen hebt, dan is dat oké. Dan wiest gewoon van we kennen die pakken. En we pakken gewoon in het moment blijven. Dat komt helemaal goed. Ja, en het jouwte scootje, want ja, dat ben die ambitieuze jongens al hier uit Ljouwert. Maar die supersonische zwitten die nog gewoon niet hok stenen, die komen pas al hier op het Snitse Markt bij Terhenne. Ja, wat is die verwachting van die jongens, van dat scootje? Ja, zeker. Altijd een beetje lichter dit soort waren. En dan zijn ze zeker mooi. Dan is het de rest ontzettend moeilijk maken. Want die heb ik een hartstikke goede adviseur. En die ben gretig. En die ben ik aardig op elkaar inspelen. Ze staan er gewoon. Dus die komen er ooit. Daar zit ik net door in. Ja, ik heb zelf een beetje het idee. Het wordt elke keer weer, het wordt professioneler. Het wordt gewoon, ze pakken het serieuzer. Nou, ik met het Louter scootje hebben we nou als adviseur Pieter-Jan Postma. Mijn Olympische ondervinding. Die Hyde is daar eigenlijk ooit mee begonnen, hè? Maar die professionele slag eigenlijk te maken. Ja, maar een beetje ondersteunen terug. Jelle Rijnga die begon wat te trainen en toen ging de rest erachteraan. En ze hebben alle jaren een stap die. En dat zit in de skipper zelf, denk ik. Die wil gewoon alles proberen om het maximale eruit te halen. Dus ja, dan ga je steeds verder. En de technieken gaan steeds verder. En de bregen tussen de lietsere bootjes en de SKS, die is er. En vroeger dan weer dat echt twee aparte werelden. En wie dat eigenlijk nog dan om te vermengen, zeg maar nu is het gewoon eigenlijk
alles maar elkaar mooie wedstrijd maatje. Prachtig. Het is nog een lietse minuut en dan is het 10 minuten. Scott, vertel eventjes, wat gebeurt er nou al hier op die scootjes? Nog altijd tomme draaien? Ja, jong. Ja, dat is echt heel zenuwslopend, tenminste vond ik. Er is er wat aan cirkel hoe dat skip hinnen. Ja, de kerst niks en wacht je. En Die sterke man die staan nou al klaar? ja, die staan, nou ja, even checken, nog even een gumke. En even een wetten drinken en zorgen dat er alle touwtjes goed lezen. En nog maar even weer een pepermuntje. En huppatee. Ja. Even wat doping erin in de vorm van pepermunt, maar elkaar ook op hun schouders slaan van oppeppen. En want dit is natuurlijk het moment, nou moet het aan gebeuren. Ja, de boquito's zijn nou even aan de beurt. Dus je bent even oppompen en dan gas erop. Ja, prachtig. Ja. Nou, we hebben er een heel soort nochton hier en dol toch die motiverende speech van dat het echt een geweldige zielerij wordt hier op de Veenhoop. Dankjewel Dini. We zullen Assen vanzelfs, wie weinig nog waarom zijn op deze wedstrijd. Maar de wedstrijd, maar er is nog zield worden vanzelfs. Het 10 minuten, Scott had al West. Wij gaan er gauw even uit van de reclame. En dan komen we zo gauw als mogelijk weer waarom voor de tweede wedstrijd van het SKS Kampioenschap 2024. Ontaast. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. De enige echte meubelopruiming van Noord-Nederland vind je bij Woonvoordeel de Vrede op een Jouwer. De allermooiste banken, eethoeken, wandmeubels, relax voor thuis, maar ook boxsprings en matrassen gaan no fort, maar echte kwattings, om wel 70%. Woonvoordeel de Vrede, transportwij Santje op een Jouwer. Deze simmer scoor je bij Wijmahaarden in Westereen warme deals. Ontwol 15% korting op hout en 10% op pelletkachels. Pak die simmervoordeel en kom gauw del. Welkom. Welkom in mijn holle. Een holle vol oortinkers. De meesten had ik 60 jaar lang van me houden, wachtend op de stap in het licht. Misschien is het net te laat om het nog eens te dealen. Ja. Misschien mag ik het eens dealen. Maar die. 2 minuten voor aanvang. Goeie, op het wetter ben ik gek op wien. En Rijn, toch maar net zo volle. We beginnen gehypen! Nu zit ik lekker warm en droog. Terug Kunststof Casino van KKV op het Jereveen. Verdikke me, dat hier ik wel wat minder kind. Kunststof Casino van KKFH. Een Fries product. Dat is wel zo hoffelijk. Je krijgt gratis horn onder mij 31 augustus bij ons van Casino. Oh, wat een klapper. Oh! We zullen wat nice man. Op alle wedstrijddagen van het SKS Kampioenschap komen wij met de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al. Oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Goedemiddag, welkom waarom hier op het wedstrijdwetter bij de Veenhoop. Assen zal die tweede wedstrijd los van het SKS Kampioenschap. En dan schakelen we nou gauw terug naar uw commentatoren Geertje de Vries en Ilke Dijkstra. En eerst even een vraag Geertje, want ze zeggen wel vaak hier bij de Veenhoop, ja dat is toch wel een beetje een geloksielerij. Hoe zou je dat er eigenlijk zien? Nou, ik vind eigenlijk kerst wel stellen er binnen 2 kampen. Er is het kamp dat zegt van net meer zielen op die Lietse wetters. Want het is te volle geloksielerij. Het hangt te volle van de Wienau. Het is te smel, het is te Liets. Dat is geen wedstrijdzielen. En er is een kamp en dat zegt van nee, scootjeszielen en die Lietse wetters, dat jij het bij elkaar. Vroeger moesten die scootjes die het vracht vervoerden, die moesten ik door die Lietse wetters heen. Die moesten daar ik
oerstag gaan en alles wat ze in de wedstrijd ik doe. Het gaat ik om de boothandeling, zat we dan in mooi Frieske zeggen. Dus dat jij erbij. Nou, en ik moet eerlijk zeggen, ik jij bij die laatste categorie. Ik vind dat het erbij is, dat de Veenhoop en Jennewaard erbij is. En dan zeg ik even naast me, daar zit Elke Dijkstra, mijn mooi commentator. En die zegt er teken ik, hallo, is het Sinon? Ja, wees, ik zie er ook zo. Wil ik het wel een prachtig plaatsje vind je en dit ik weer. En ik snap het, de traditie, maar ja, voor wedstrijd zo'n 2 extra wedstrijden. Mooi een vleende start, zoals ze dat nemen. Hè, mooi startlijnen. Volle mooier wezen. Maar ik verzelde me net te vol in om een roeren, joh, want ik die commissies toch al hier weer waren om stjonkende best om alles voor me kon krijgen. En we van de morgen op de routebespreking dat het ik nog wel dreig genoeg is. Want er wie ik nog een aantal vacatures hier op Dus waar een oproep die wil ze nou even wachtje. Ja, want het 4 minuten schot komt erom. We zeggen de man met het jachtgeweer steen het krijgt sketten. Het is nu nog 4 minuten. En dan krijgen we dat spektakel der ohne wal in het Grietmansrek. Waarbij het de sterke man, de Bokito's, zei Arjen dan, onder lier draaien om maar zo gauw mogelijk het spul omheen te krijgen. Maar Doof vertelde ze dus van de morgen, Elke, dat ze net continu onder die lier draaien. Hè. Ze beginnen met de haan. Ja, want een lier had natuurlijk, daarom staat die lier direct, die had een vertraging. Daar toch best sterker. Hè? Want als kerst ik altijd wel met de handen omheen loeken. En voor het laatste stuk, maar het eerste stuk, ja, gaat dat te traag. Dus daar staan per man maar wand noemen. Daar is gewoon stieltreed in de handen. Hè? En die loeken dat met de handen aan. En daarna gaat met lier. Ja, we zullen dadelijk alle hebben zien. Ik wil eerst nog eventjes naar de nummer 1. Degene die het op 1 leidt in die... op die riegen. En dat is Langwaar, de debuterende skipper. Een logische vraag aan hem is dan hoe het dat vindt om als eerste te starten. Ja, dat betekent heel veel. Spannend. Hè? Hopen dat het plekje wat houden kunnen. We wachten het af. We doen gewoon ons uiterst best. En meer kunnen we niet doen. Ja. Want de eerste plak is misschien wel extra spannend. Want hij heeft alles achter die. En kiest eigenlijk alleen maar Fabio op inhalen worden. Ja, nou, tweede, hè, ingehaald worden. Dat moeten we wat voorkomen. We gaan gewoon ons best doen en we zien het vandaag wel. Als we weer gaan naar Grauw, Arun Sneun. Wat voest van die wedstrijd? Ja, maar een hartstikke mooie wedstrijd. Alleen een paar kleine foutjes en dan ga je van achteren. Hè? Maar daar hebben we van geleerd. Ja. Ja, het is toch die debuut als skipper in de SKS. Toen heeft wel heel veel ondervinding al in de IFKS, de kampioen West. Nu heeft nou de eerste wedstrijd erop zitten. Is het oors in de SKS Zielen? Nou, de druk is er nou af. We gaan nou alleen maar gas geven. Dat zullen we vanmiddag proberen te laten zien. Ja. Hè? Ja. Maar de spanning is er nog wel? Of, als het 10 minuten schot is, heb je altijd een beetje spanning. Maar wel gezonde spanning. En we zullen het zien vanmiddag. Ja, we gaan er gewoon voor. We kunnen 1 ding doen, dat is ons best doen. Ja. Er is een heel nice team bij elkaar scharrelen. Er is 1 gebleven. Er is 1 gebleven van de 14. Dus we hebben een heel nieuw team. Moet ook wel even op elkaar inspelen nog. We hebben natuurlijk ook mooi getraind. Hoe gaat dat nou? Ja, dat gaat steeds beter. Ja, komt wel goed. Ja, het komt wel goed, zei Andries Brouwer. Maar ik denk dat er nog een beetje mediatraining hebben. Denk ik net, Ilke. Want hij zit er, vind ik, toch wel wat gespannen nu. En kan ik me wel voorstellen. Maar ja, trouwens. mediatraining aan de andere kant. Een goede politicus boegt het gesprek altijd om van waar er het over hebben. En dat die er zat. Een keertje moest echt er even, die Maaike, collega Maaike, er even op terug wat ze nou echt vregen. En hij boegt het verhaal wat om en draait er wat omheen. En wat dat, ken hij misschien ook nog de politiek in. Ja, hij joeg net al te volle prijs. Wil ze het we nou prachtig shots joggen van de Veenhoop. Ja, hier is het scootje van... Nou, Langwaar, denk ik, hè? Ja, dit is de voorste. Dit is de kop van Langwaar. Jens krijgt ook even beelden van het lemste scootje. Die nevens mij al maar de kop een beetje uit de wal laai. Wat nevens mij echt net echt mooi, maar... Dus je zie je prachtig op een rie gelezen. Daarbij dat terrein werd het hele weekend feest West het. Hier nog eens een keer het scootje van Langwaar.
Nou, we moeten de klok er maar even bij pakken. Hoe lang is het nog, Ilke? Doe hier is mooi timed. Ja, het is nog 1 minuut en 12 seconden. Ja, en ze drukken me een beetje uit de bal. Ja, en ze maaien eenmalig even die loertbroeken of de vaarboom. Dat is, de loert zit in de fok. Dat is de vaarboom om van die wal te trouwen. De fok moet op het dek lezen. De leuvers met de oren de voorstar. De leuvers daar binnen jekken die oren de stieltriet die de mest aan het voorskip zet. Maar plat lezen. Het tuig met op het dek lezen. Er is echt een heel soort. Dat lijkt het al hier even van de wal staat. Maar er is een heel reglement maken van hoe dat sjurgen we. Hier steen ze kleer. Ja. Fok alle iets beetje omheen. Meer mooi dat ik echt net. En ze staan er helemaal klaar voor. Ja, het is nog een hele minuut nou, dus de spanning die rint op. En dan komt er aan dus die krachtsexplosie, kerst het wel nemen. Want het is echt net lichtwerk, het is heel zwierwerk. En daar word ik echt op traind, in de sportskwallen ik. Man, die hing je daar onder gewicht en alles om, maar ze volle mogelijk spierkracht te ontwikkelen. We jaren ik het oud tellen. 3, 2, 1 en daar gaat het. Het startschot. Die fok die hebben ze er heel goed bij hier bij Langwar. Ja, dat kan ik nog wel gevaarlijk wezen. Want als je druk op het voorskip krijgt en achternet, dan hast je maar die roer niks te vertellen. En dan kerst ik weer in de kant bedaren. Dus is het zaak om ik dat grutzaal er zo gauw mogelijk bij te krijgen. En dat gaat bij Langwar wel wat stariger. Ja, achterin, waar Leuter op het laatste plakje en een woord hier al heel heeg. En ik snits. En je ze maar de hand bij de stieltrieden loeken. Je wil jou het ik. Je staat daar. En dan master ik nog een maar tik. Langwar is los. Langwar is los. Die gaat de I op. Grauw. Dit is grauw. Dit is grauw. Grauw is ik los. Het spul erbij staan. En zo zien we al meer scootjes die uit de kant gaan. Dit is trouwens onboord bij Langwar. We hebben een camera onboord van Langwar. We zien naar het voorskip. De camera stiert op het roefje. We zien de voor. Ja, en grauw is al als eerste voetje. Ja, die jagen er al doorheen. Sjoch, daar is de nummer 2, dat is Snits. Ja, daar gaat het weer helemaal mis. De piek van de gaffel er nog net bij. En grauw had gelijk al een hele mooie start. De tussenin Snits en Grauw lijkt nog wat zijn. Wat zijn lijkt op het derde plakje. Grauw op het vierde plakje. Maar Grauw die schoot er al omheen. Het lijkt mij dat Snits het spul er nou ook goed bij het. Maar dan hast al een heel soort tugen boppen die her. Snits en als er in hast, dan krijg je de tweede, de derde en de vierde. Zie maar hoe Snits je voor deel leidt. En nou gaat Langwar ik reageren. Die prikt hem ik wat omheen. En ja, gelijk ik hele wien, dan gaan ze even de gong. Maar ze moeten nou ik alweer al wat draaien en dan in één keer vallen ze wat stil. Langwar had wel de vrijwien. Het is ook wel aardig om te zien wat voor route als ze kiezen. Want je kan het dus heel deun om dat hoekje heen gaan. Maar je kan ook kiezen voor een wat rommere bocht. En dat je dan wat meer wien krijgt. Dit is Langwar weer. Ze zijn nog altijd door de gong, maar die lier. En ze drukken ik is. Ze hebben weinig, een heel iets beetje druk in tuur. Dus ze houden mooi de beurlig, steeds maar de giek boeten. Ja, het is echt grauw die hier het meest profiteert. Zoals nou liep het van de eerste start. En wiel ze er achterin. Dat we daar eens even zien. Daar had ik al een aardig soort gong. Ja, ik zeg Jenne Woord die achterin die had al heel betiet de tuur omheen hier. Daar ben ze goed in. Maar ja, ze start als laatste. Jenne Woord start als laatste. Iedereen laatste de hele Moine. En daarvoor zit dan nog weer Akrum. Hier zien we grauw. Die tonnen die er leidt, die het nou nog geen betjutting. Dat komt straks pas. Dus dan moet je ze af bakboord. Nou, dan moet je ze gewoon balans varen. Dat maakt het helemaal net uit. Dat komt aan ze pas. Nou, dan ben ze nou zo'n beetje haastallig op het grutte wetter. Grutte tussen skrapjes, want zo grut is het net. Zo breed is het net. Maar we kennen zien dat ja, er een oortelsgoedje is al goed voor binnen. En dan zeggen we iemand die eens een slachtoffer is van het geheel. En ja, of hij moet er nog onderin heel goed de wind krijgen. Maar dat is de Snekerpan. Die zit onder al die turen. Maar Grauw die had een mooie start. En dan zeggen we
de jouwer helemaal los in beeld. Die had zelfs de Fokkerloterlin, die had dan allemaal haast helemaal voor de wien. Die kiest echt een eigen tactiek. Die is van, dat zullen we wat ik wat vaker zei ze van welk plakje ze komen. Of de plakje kwam. En hartstikke mooi om te zien. Waar welke route kiest. Veen bijvoorbeeld. Jerveen van het zandenplak al. En die kiest direct voor hem helemaal naar die wal te zien. Dat is ik soms luidt daar de wien. En soms ik net. Nou ja, als je in eerste instantie hast de wien, omdat ik hele wien zielst. Als en hele wien is volle hudder dan het vare wien. En dan liep het even als een hele mooie en een heel soort voorbij is. Maar als hetzelfde stik ik weer waarom varen. Ja, en dan kent ik Savaroos weer. Dit is Jerveen. Nou. Maar ze zijn in elk geval vrij voor. Ze zitten dicht bij elkaar. Het is... Langwar leidt echt wel voor. Ja, en dan krijgen we Grauw. Grauw die dus van Fjouwer naar Twagien is. En wat we zien werd het noemen treien. Wat zijn die te strijden starten is. Nou, die is daar wat in de middenmoot bedarren. En dat geldt ik voor Snits. Hier is wat zijn. Zit nog achter Snits. Ljouwert zit erbij. Ljouwert is als 5e starten. En Huzem is als 8e starten. En dat is nou nog, daar hebben we nou natuurlijk nog niks van zeggen. Maar straks bij de finish, dan moeten ze op een kop finishen. Zo nemen ze dat. Dan moet Langwar het vierste het Griekmansrek in. En werd ze krijgt scootje nummer 14 laai. Dan moet Langwar dan finishen. En werd scootje nummer 14 laai. En wat die moet op het eerste plakje finishen. Dus die hoeft volle minder 4 het Griekmansrek in straks. Maar dat is straks pas. Maar het maakt het wel dat we... De volgorde zat ze lezen is net per se ik de volgorde zat ze straks finishen zullen. Nee, ze moeten nog een eindje verder al lezen. Dat ben 30 meter verschil zit er tussen bij de startlijnen. Van bordje tot bordje. En hun bordje van de nummerien leidt dus 14 keer 30 meter verder voort dan de nummer 14. Jenne Wout die wordt als laatste starten. Het is nieuwsgierig en dit is ik mooi. Want juist de Wien stond hier nog heel op de wiede hier. En als je nou wat de loetering in, nou dat betekent dat het gewoon een mooi cruiserek wordt. Dan wordt het een heel mooi cruiserek. Dan moet ze nou echt van de Wien. Nou, dat is juist. En nou zullen we Grauw al in. Daar gaat Grauw al. Grauw die. Scoot hoe lang waarheen. En ja, zo het dan toch. Rint gewoon hidder. Ja, we willen het iedereen weer spannend hebben. Maar het is natuurlijk nog maar de tweede wedstrijd en we ben ik nog maar de correct ombegang. Maar ja, ze laten toch wel weer iedere keer duidelijk zien hun vakmanschap. Hè? Ja, absoluut. Het lijkt wel dat ze er niks van doen. En nu is het natuurlijk Andries Brouwer, de skipper van Langwar. Ik zie de eerste hier. Ik in Skande. Ik zie een die al 8 keer kampioen West had. De oude vissers van Grauw. Maar, want ze hier nou onderwijs net stoppen gaat bij de tonnen. Nou ja, een Grauw Leitelboord aan boord. Dus ze met een bakboord ronder. Dat betekent dat ze de klok in draaien. Dus had Grauw ik al voorrang. Ja, dat is binnenste skip. Ja, maar hij denkt er gewoon ik heen. Ja. Die twee die rennen er wel wat uit. Daarachter hebben we dus een hele grote achtervolgende groep. Maar hier Ljouwert, de Bob Jerveen, Huzem zit erbij. Ja, en Ljouwert is van een 5e plakje al aan. De route. en Sande, hè? Ja, de route die ze lezen dus nou binnen op waai naar die tonnen detentatie bijstuurt. Daar gaan ze nou heen. Dan maakt ze bakboord om. Zei Ilke ze krek al. Nou, dat betekent dat Grauw, staat we hier heel mooi schoon op deze droombeelden binnenst light. Dus Grauw light in en 2 light Langwar. En ik dat, nou, ze moet nog wel een eind zien voordat ze bij die tonnen binnen. Het is een lang eind. Dat betekent dat we aanstaan een lang cruiserek hebben. Dat is alleen maar mooi, want die is een cruiserek, daar kan nog wel eens het in en het oren plak vinden om wisselingen. Het achterveld, dat ziet er heel mooi uit. Prachtig. Grauw en Langwar hebben echt een mooi gatje. Ja,
Dat is... want Maar daarachter zit het nog heel dicht bij elkaar. En daar wordt want het is je smel. En dan maakt ze al aan elkaar rond te Jan. En ja, die drukt krijgt de oor weer wat op. Dus daar krijg je toch altijd wel wat hachelijke situaties. En daar hebben de kaarten ik altijd, vooral bij zijn eerste tonronding, vrij snel scoren. Een krijgt Lemmer die de vak door de kant oerzetten. En ik hier weer alle geboortjes aan de kant. Ik mooi te zien op deze beelden. Het scootje van Drachten. Hier op een Vageroen. Ik een debutant. Ik een debutant. Maar ja, wel eigen wetter. Hè? De Veenhoop is het de wetter van Drachten. Hartem Hoekstra had ik altijd hier in de commissie zitten. Dus hij kent de situatie hier wel goed. Leidt wel achterin. En het jouwt misschien een beetje extra druk. Hè? Had je op je eigen wetter zielen verteerst. Ik als stretje in de starten. Dus ja. Want of we dan toch even een de debutanten hebben. Het is toch het hier van de debutanten. Hè? Fjouwer nieuwe skippers. Het wordt net zo vaak. De tussenstand in dat klassement van de debutanten. Wie op Grauw, wie Lemmer op een zonderplakje als eerste daarvan. Drachten, wie een knap een jongende plak. Die staat op het tweede van de debutantenkalender. En op het derde plakje Langwaar, Alve en Huzum op het tredje plak. Ja, maar dus zouden ze krijgt Drachten als tredje in de starten. Dat klopt net, hè? Want de hele Moine is als tredje in de starten. Dus dat is het orendrachtste scootje. Ja, en Drachten is als zesde starten. Dus zie het wat meer in de middenmoot. Even het hele mansje erachter tekenen. Dat is wel... Ja, wel eens wat verbetezingswaardig omdat ze beide uit Drachten komen. Maar de hele Moine is het Philips scootje. En Drachten is Drachten. Dit is Langwaar. De knibbel laat mooi. Ja. Maar hij had meer steun in de rij nedig zetten zien. De geek op druk houden. En dan op naar die tonnen. Hebben die al in beeld? Hebben we nog net jongen. Maar liet zijn eindjes binnen wat gewoon goed onder heli zat het aan je. Dus dan zitten ze wat leger rondvaren. Dus maar, het anticiperen hè, op die tonnenronding. En je mag wat rond te nemen, maar ik net te volle. Ik bedoel, je wil hem eens wel heel vier voor nu onder te gaan. Maar Andries Brouwer die van Langwaar die kiest er voor om Grauw alle romte te gaan. Tonnen zien we nou echt wel in beeld. Rjochts. Maar de gele pet. De gele pet. En dat die griene en rede, wat ik in het beeld zag, dat binnen de gewone vaargeul-tonsjes. De Heerdamsleert, ja. Weer hele grote skip meer terugkomen op dit hele Lietse wetter. Maar Juwet is hij helemaal aansluitend hier voor het scootjesiel 2024 op de Veenhoop. Ingewerking met de commissie van Drachten. Grauw zet de tonnenronding in. En Langwaar jouwt wel heel soort rondte. Ja. Zo mooi hoe Grauw dat ontsnijdt, hè? Net een meter te volle. Maar dus dat ik dan volle meer druk op dat skip in. Ligt het dan het scootje van Langwaar. Hier de scoort ik gewoon bij Langwaar. Het is nog betiet, maar je zult naar Cezen, die zien we nooit meer terug. Maar je weet het net, je weet het net. Want zij maakte ik straks toch al die achterblijvende scootjes. En we hebben meer gekke dingen. Je schoen op een Veenhoop. Van de morgen we het er nog even over dat Douwevisser van Snits destijds op plakje 14 starten en een fenomenale race. En toch het hele veld in de broesde en op de eerste plak eindigen. Dat in 2016 weer. 2016. Ja. Nou, zullen we eens even zien. Want hier, dit wordt spannend. Ze zitten nou al deun op elkaar. Als je de helemaal links in beeld, dat is wat zijn nevens mij, die drukt al wel wat voort. Hè? Die wil al wat omheen. Maar die had geen loefrechten.
Of tenminste, ik heb wel wat loeven, daar maait nog. Maar die oren met de romt hij aan. Dus al die binnenskippen met wat zijn, vreeg romt hij aan. Gaat goed, maar daar is juist het effect al. En nou, ja, de veen die draait er wel omheen nou. En nou valt er altijd een gat. Ik al luister wat achter. Dan kan deze altijd dan kan die er nog wel van profiteren. Omdat er monsieur had alleen de nokker aan om te remmen. Die loopt er al helemaal net goed. Ja, de veen die er strijden al met tonnen. En dan... En de machine, de maakt die een Huzum en Akkerem, die lezen. De broers, die maken Akkerem met rond te krijgen. Ik weet net dat Akkerem dat redt. Die komt er heel dicht op die tonnen. Ja, maar het gaat erom. Ja, ze zit erop. Ze zit erop. Ja, hier is door het net te zeggen. Maar ik bedoel, kwam zij in de lengtecirkel hier Akkerem rond om ertussen te komen. En ik denk dat Huzum toch had dat mooi. Ja, er gaat nog wat mis. Er gaat nog wat mis. Sjoch maar eens. Heren, die helft de tonnen ik lang net. Waar is dit? De hele mannen. Ja, die wordt er ook boppen gedrukt. Ja. Dus de hele mannen mat waarom, Akkerem mat waarom. En ik ben benieuwd dat er nooit protestvlaggen verschijnen. Hier is het. De hele maanden, maar had sowieso de baan net ziel, dus die mat waarom. Die mat waarom, die had de tonnen nog net ronden. En Lemmers, wat ik zei, die profiteert van al dat gouden hoer, van al die orenskoetjes. Ja, en Akkerem zet terug. Ja, en ik skekel even, waarom we sjuggen even eerst in de beeld, maar hij straks wel alle tijd om even daarom te zien. En Lemmer kiest er gelijk voor, die doet het fantastisch. Om gelijk door de net daarachter die oren, de vrije god. En de hele mannen gaat waarom. En dat is denk ik, dat is Akkerem. Akkerem gaat ik waarom. Gaat ik waarom. Die rond die tonnen nog een keer. Nou, ja, want die ziet het gewoon. Ja, en hier, ik heb even op track en trace waarom, jongen. Die mocht er net tussen. Dit wie als dan hast een trijenlengtecirkel bij de tonnen. En als je dan nog achter skipt lijst, mooiste me net, als die denkbeeldige cirkel invaast, mooiste me net tussen. En Huzum liet toch even zien. Ik al debutant, vroeger wel Lodewijk Meter natuurlijk skipper op Ljouwerwest, dus die hoeft niks te vertellen. De Citemeter, jullie al die meters strommenkoor. Dit nog even wennen. Maar die liet gewoon zien, ja jongen, het kerst mij, ik ben misschien wel herintreder, zodat het zelf neemt. Maar het kerst mij niks mooitje. Het kerst van alles bedenken. Ja, en dit is de keertje. Dit deed ik net weer, wat een Pieter Meter actie. Wat het risico. Ja. Pieter die staat er wel bekend om dat hij wel wat risico door te nemen. Maar soms ik wel. Maar ja, soms te volle en dan krijg je dit soort situaties misschien. Ja, ik vind het lastig te zeggen. Is dat te volle risico? Ja, misschien wel. Maar ze moeten in elk geval waarom. En ze lijnen heel mooi. Hè, want ze gingen eigenlijk als vijfde. En nu lezen ze achterom. Omdat ze dus nog een keer die tondenronde maken. Ik heb snits ik helemaal mist. Ik heb wel een volgwaarder van de eerste. Ian is grauw, we sjuggen grauw hier. Leidt echt op kop. Zit nu in het cruiserek op naar die onderste tonnen. 2 Langwar, 3 Jerveen, 4 Huzum, 5 en 6 tegelijk om die tonnen Jennewoud en de Zuidwesthoeken. Ja, dan heb ik hier staan Zaan Lemmer, 8 Drachten Jochen Ljouwert en 10 de Jouwer. Maar ik mis snits. Ik heb snits helemaal mist. Dus ik weet net wat. Die zal daar nog ergens tussenin lezen. Want die lijdt daar ik in die groep die alle tegelijk om die tonnen gongen. Nou, dan achterom Akkerem en de hele mannen. Want die moesten op naar om die tonnen heen. Ja, dan is het even nieuwsgierig om nog even op te zien naar de eerste tonnenronding van de scootjes. Dit is het VN. Maar hier komen we bij de startwaai. Dus, en daar zullen we heel duidelijk
centimeter, die wordt gewoon... Die drukt zijn broer op de tonnen. Het scootje van Akrum. Die rekt hem, Geertje zegt het goedje. En daar valt er een gat achter. En daar profiteren dan weer andere scootjes van. Ja, het is een wirwar. Maar uiteindelijk... Ja, Er wie ooit eens een verslagjouwer en die zei het is een griebes bij de tonnen. Nou, Nou. ik zit voor de tweede keer te zien en ik maak nog weer goed zien Ja, wat er al in je bad is. Precies, het is Maar, het weer echt een griebes. En dan de Ljouwert, die luidt er ik helemaal verdeerd. Dat krijgt als een situatie hast. Dan Sjurwe Lemmer, die kwam van het stadplakje Sien. Ja, en die denkt van dankjewel, dit cadeautje pak ik even uit. En heel mooi bekeken. En doekt in God. Trodewien. Geet ik net terug, want hij shut daar nog een pik knoeien. Hij shut nou ik het wiengot. Hij gewoon een beetje scheef door die scootjes sjorgen. En komt er heel mooi bij. De hele mannetje wat onder in het beeld, die hier de tonnen Helendal mist. Die ging nog een keer op nij. En nu ben we weer live bij Langwaar aan boord. Die in het cruiserek zit. Nog altijd op het tweede plakje. Achter Grauw. Mooi. Langwaar. Zielt er mooi terug. Jere aardig wien onderin. Je ziet het verschil. Hè? Als dan een hele boppen in shirt, ja, dat het vinger had ik nog druk. Maar als daar achter just, dan lezen de skippen rug doorheen. En Jere komen aardige vlagen. En die wal, die lookte ik wat. Nou maakt ze net de betiet door wien. Ja, dat ken ik nog wel skip gelezen. Jereveen komt er nou aan. Hoe is het nou? Hoe stuurt straks Langwaar? Kan Jereveen voor hun deel? Ja, nou ja, ze hebben in ieder geval voorrang. Ja, het is ik. Jereveen dat oer het scootje van Langwaar heen gaat. En daar hebben we Jenne Woord al. Geertje. Jenne Woord is als vietje in de starten. Nou ja, die lijkt nou op het vierde plakje zo ongeveer. Dus zie je een scootje zien hellen. En ja, dan toch weer eventjes waarom naar de finish. Wat ze krijgt al hierheen. Die hoegt alleen nog maar eventjes het Grietmans rek in. En dan ben ze ik al finishen. Dus waar wit laat Jenne Woord wel virtueel eerste. Die doet een grauwster scootje actie. Zoals wij juist ik al. Die komt ik als Houdini gewoon hier uit de doors ploppen in een keer. Die had enorm profiteerd van de chaos bij de bovenste ton. Wils we hier, ik weer al hier. Ja, nou hebben we wel meer ruimte. Hoe stuurboord. Ja, dit is... Er zit geen god. Ik weet net wat dit gebeuren. Maar ik moest achter het juiste scootje delen. We draaien wel heel langzaam. Dat is Akrum weer. Ja, stuurboord, maar erachterlos. Heel lang. Wilde de jouwer ik helemaal verdelen uit. Want die wordt weer uit het centraal. Ja, je verliest een heel soort... Maar ja, ze ken ik je naar de kant uit. Want de mast wel Trodewien. Maar ja, ze zitten er toch alweer bij. Hè? Want ik bedoel, ze zijn wel weer op Nijron Akrum. Dus ja. en dan... Hier zie je er wat. Aansluiting alweer. De virtuele lieder misschien wel. Al mag je dat altijd nog zien natuurlijk. Maar dat ze het goed doen, dat op dit stuit, dat is een ding wat zeker is. En we zitten in dag 2 van het scootjeszillen en we hebben alweer een prachtig mooie wedstrijd. Oh, er gebeurt weer genoeg in elk geval. Ja. Daar hebben we Snits. Snits is toch redelijk uit de Griebeswijk aan. Is als tweede starten, dat wel. Dus het lijkt ervan dat hij toch een stuk of 5 scootjes nog vorm had. En ik wat zijn, treden starten, weet ik ergens achterom. Dus die hele startvolgwaarder, die is aardig trommelkoor husselen. Drachten. Ik hast je een bakje van onze cameraman hoor. Dat hebben we hier wel eens vaker beleven. Ja, Maar het gaat krijg goed. Hij bleef zitten. En had hem Hoekstra. Ja, ik ben Sjen dat die is op 6e plakje starten. En die debuteert gewoon aardig, hè? Tot het best goed, ja. Mooi Trodewien. Gauw op tempo. Daar komt de Lemmer aan, hoor, bakboord. Nee, ja, die draait nou. Die draait, maar ja.
dan hier ik wil rond de hand denk ik om trots te zetten. Maar ja, dat tactische keuze, we zullen het zien. Er ben meer die het bakje op ziekje hier bovenin. Er is een cameraman. Nou, hij kent de logo's mooi close film meer. De Leeuw van Ljouwert. Dit zijn de bemanningsleden om boord bij Ljouwert. Mooi achterop. Hij stiert Rjochtoerijn. Pieter-Jan Posma, de adviseur. De man Loeko de Grut scoort. Dat ben ik sterke man trouwens. Ze krijgen oor die man die dan die lier opdraaien. Maar ik de man nog een Grut scoort. Die moet aardig wat in de bouten hebben. Maar Ljouwert is net heel geweldig hier uit de startblok mooi kwamen. Ze binnen wel ze lezen ongeveer op een 6e plak. Ze binnen op een 5e starten. Maar ze had toch al Drachten en Heerenveen en Huzum voorbij gaan. Hier komen we bij de onderste tonnen. Die luidt heel mooi voor het publiek daar bij de Prinsenhof. Dat grauw als eerste op A komt. En we zeggen ik Heerenveen in beeld. Met Langwaar luidt. Kunnen we in dit beeld in elk geval even net zien. Maar hier wordt het straks ik weer dreig. Als je dat de wien weer voortvalt. Kijk, die indruk dat Heerenveen wel dichterbij kwam is. En dan kerst... Ja, die indruk heb ik wel. Hier is Langwaar. Ja, die zou sowieso een hele mooie inhaalrace aan. En nou is je juist dat het wien voortvalt. En diegene die lang trotreeuwen kennen op gang. De gang bij Grauw is er heel de luid. Wils natuurlijk Heerenveen nog trot de wien mat. Ja, maar Heerenveen heeft wel het tweede plakje pakt. Zeker. En Heerenveen dus nu op 2. Grauw nog altijd op 1. Heerenveen op 2. We screwen het op. En ik hier het correct hoe de Prinsenhof. Maar het is natuurlijk Ierzicht. Morgen komen we bij de Prinsenhof. Die zit op Jennewaard. Dit is Ierzicht. Maar er zitten een soort meisken. Dat ken je hier wel zien. En die hebben mooi die tonnen vlak voor haar. Dus dan kunnen ze prachtig bezien hoe ze om die tonnen heen komen. De scootjes. Ian Verien, Langwaar nou dadelijk achter het Heerenveen als treden om die tonnen. Nou, dan krijgen we dat hele lange Vaardewiense rek dadelijk weer. Met vaak de scootjes in elkaar scoren. Nou is het nieuwsgierig hoe Langwaar maar Jennewaard uitkomt. Maar Jennewaard die zit er nog leger. Die zielt correct het beeld uit. Want heel lastig inskatten om altijd hoe vieren stros zetten. Maar nou bij die tonnen omdat die wien zo verschrikkelijk draait en wikselt. En dan normaal peilst van het achterdek de ton. En zei van nou ja, mooi normale wien. Dan kan ik hem nou oorzielen. Maar als die dan in één keer draait. En dan kom ik nogal hier oren skip man. Ja. Dus hoe dichter als bij de tonnen zit, hoe beter het is om in te schatten om zo min mogelijk meters te maken om die tonnen te ronden. En nou... Andries Brouwer gaat nou om het. Moet je voor de winstzielen, maar je moet ook anticiperen op al die scootjes die er nog aankomen. Die ontkrusten binnen. Dan eerste plak, nou nooit het derde plak. Nou, dat is helemaal net verkeerd. Nee. Het Grutte skip van Langwaar. De Grutte Griene, zoals de bijnaam wel is. Compleet naar bemanning, zou je er al heen. Ja, weer maar Ian Bleun, hè? Ja. Ja, dat wordt. Geertje. Van plak 14, hè? Ja, nou plak 4. Nou, dan is dit wel even de runner-up. In de eerste rakje had Grauw 3 scootjes verskalkt.
Heerenveen 5 scootjes. En Jennewoord 10. Ja, daar komt ik aardig wien daar. Ja. Er ben nog wel, er zitten wel wat poestertjes in. En dat hier onze waarman Jan Jonkman ik al voor zijn. En je zegt ik hoe volle heger ze in een keer kennen. Ik denk dat Huzum normaal als vijfde om dit tonnen gaat. En doet het ook heel knap, en die hè? doet het dan ook heel knap. Is als 8e starten. Dus heb ik wat plakjes in hellen. En dat is mooi, want Huzum het eens een volslijn naar je bemanning. En hebben eens net trainen kunnen in het voorseizoen. Het scootje weer er ik nog helemaal net klaar voor. Er moest nog een nieuwe mast op. Mast weer helemaal verrot, zei Centimeter. Dus er moest een nieuwe mast op. Maar gelukkig konden ze mast van wat zijn krijgen. Dus er zit een oude mast van wat zijn nu op het scootje van Huzum. En alle keer bemanningsleden die ik in de IFKS zielen. Wel een soort ondervinding ik onboord dus. Maar het gevolg weer dat er net zo volle traind worden voor. Dit is Snits en daar is wel traind. Daar kun je wel van op aan. Bij Snits wordt wel traind. Boord om boord, maar de jouwer liet het mij. Ja, ze matten het rode wien. De jouwer dwingt hun omheen. En zet ik nog een eindje terug. Ja, om leuk. gewoon maar wist te wijzen dat... Zo, dat was een trucje van de adviseur wijzen. Ja, maar ja, het keer je wat van. Maar misschien wat er onder je gebeurt. Ja. Ja, die moesten zeker om te gaan natuurlijk. Maar drachten kende weer in het gat. En wat zijn? Wat loopt die daar te doen? Die maakt toch nog om die tonnen heen. Hè? Ja, dan komt de orenskip een in. Ja, ze krijgen hem amper om. Fok helemaal bak houden. Dat de druk op het vlaskip komt. En Zuid-Westhoek komt het Sint-Lemmer om. Ja. Zit ik wat in mijn koers vaarwetter? Het is nog geen ontspannen wedstrijd. Nou, en dat had ik net natuurlijk. Het is wedstrijdziel. Ja, wat zijn had hem correct op die rijden. Maar ja, dan moest er nog weer gong in krijgen. En dan moest nog weer een keer terug winnen. Het is wel bakboord. Dus, maar hij loopt min of meer stuurleers. Ja, dan komt er een stuurboord om en Zuidwest ook op bakboord. Ja. Ja, je ken ik net zo volle. Doort deze, ik zie net waar het is, maar in het gat het hoek. Nee, die doort het net. Nee. Wil ze dat er gewoon wel uit. Want zie maar chance, ze zielen gewoon trouw. Wil ze om die tonnen heen matten. Ja. Wat zijn die leidt helemaal voor de ja. Helemaal is dat. Helemaal. Oeh. Dit gaat ja, net dit goed. gaat ik net goed. Oh. Dit is Ljouwert. Ja, die leidt stuurboord. Ja. Maar wat zijn verhoord van koers. Dit is wat zijn, ja. Die moet nog om die tonnen heen. Ljouwert ik nog. Nou, Van Boppen shirt het er echt mooi uit. Maar wat een is werkelijk... Ja, die had er geen gang in. En als je geen gang hebt, dan kijk je niet sturen. Zullen we geen vlaggen? Nee, maar... Wel aardig trouwens. We zullen daar in het roefje bij wat zijn. Dan zullen we een jonge vrouw zitten, maar lang blond hier. Dat is de dochter van Klaas van der Meulen. Noah van der Meulen. En die had verkering met de zoon van Willem Zwaga. Oei. Dus zie je mijn koers, ze krijgen een tutsje. Het is... Het wordt toch geen B&B voor liefde, volgens je dit? Nou, dat is het toch al hier in die scootjevloot. Ja, ze had het voelen. Ja. Nou. Achterlemmer Ljouwert dus. En Akkerum zit er nog tussen. En wat zijn. En dan ben ik nog op ziek naar de hele mannen. Die zit daar. Ik nog weer helemaal achterin. Dan hek een volgwadder. Ian Grauw, 2 Heerenveen, 3 Langwaar, 4 Jennewoud, 5 De Lemmer, 6 Drachten, 7 De Jouwer, 8 Snits, 9 Zuidwesthoeken, 10 hek nog een keer De Lemmer, dus dat klopt net. 5e weer Huzum en 10e weer Lemmer.
Over Ljouwert, Tolve, Akkeren, Tretjen, wat zijn, 14 de hele mannen. Maar dat is, zat het hier in het veld luid. En we krijgen aanse zelfs nog die finish waarbij ze op nummer finishen moeten. En het luid, dat schuim ik wel. Ik nog heel dicht bij elkaar, vooral daarachterin. Hier zijn we wat meer naar voren toe. Op plak nummer 3, daar hebben we Langwaar. Dit vrij rustig, want ja, Safar de Wien, dan is het altijd wat rustiger. Hè? Dan kun je net al te volle dingen uit heli. Even op adem komen. Zeggen ze krijgt die onvaring tussen Ljouwert en wat zijn. Kunnen we nog eens even weer op Nijs gaan letten. Hoe dat krijgt gong en water nou wolf net fout weer. Hier hebben we wat zijn die het net om die tonnen komen ken. Dus zullen we Ljouwert al aankomen, de boppen. Wat Ljouwert die luidt. Stuurboord die had ijsgien, maar dat, ja, wat zijn, dat ik wel hele vreemde manoeuvres. Ja, die luidt wel duidelijk op bakboord. Zullen we het nog wel even een stiertkasten tussen houden, zodat er net een volle ski ontsteert, maar het weer duidelijk een onvaring. Ja, als wat zijn protesteert, ja, ze hebben wel geen gong, maar ze lezen wel duidelijk op bakboord. Dus dan Ljouwert een dreig verhaal in de jury kennen. En ik snap de situatie. Want ja, als hier een scootje hartstikke is, dus stiet en ja, we hebben staan hinnen. Maar bakboord is bakboord, stuurboord is stuurboord. Ja. En het lijkt erop dat ze er net hier van beide verleden vlak. Nee. Ik ga me net jongen. Intussen is Grauw alweer om die heegste tonnen heen. En is het God al wel aardig grut? Dan is het God grut, ja. Grauw echt wel, rent er nou echt wel uit. Heerenveen, tweede. 150 meter, liet ze 150 meter, het gatje ertussen. Ze krijgen in het cruiserek wie Heerenveen echt wel dichterbij kwam. Zien dat ze dat nou ik weer oprijden kunnen. Maar Grauw had natuurlijk helemaal vrij speel. Ja. En met Heerenveen had het ik, maar op deze manier best net Sammerien voorbij. Achteraan bij wat zijn. Wil ze het nou toch de vlagen al aardig strakker staan op Eftergroen? En dat zien we nou ik mooi het scootje van Grauw. Je toch echt wel mooi op je neerlezen, ja. En ja, dan pakt de tweede plak. Ja. Sibren van de Wisga. Nou, mooi die op plak in je starten. Ja. We nemen de wedstrijd van Grauw ook nog even mooi. Daar is hij tredde eindigen. Dus een formidabele wedstrijd ontmoeten. Ja. Iedereen hier. Langwaar gaat nou ik om het tonnen. Op het vierde plak. Iedereen hier Grauw en Heerenveen wel natuurlijk als favorieten tjoen. Maar bij de outsiders had Jenne Woord net zo vol jet. En dat kwam natuurlijk denk ik wel wat terug het mindere seizoen van Vlietnier. Zijn eerste jaar die het al fantastisch. Vlietnier voelt het al. Maar zij kennen een goede start van dit kampioenschap. De spanning zit hem bij de ton. Absoluut, absoluut. En net zozeer in het voorruim. En in het cruisrak net echt. Als wel in de middenmoot en de achterruim. De voorin, daar hebben ze de scootjes wat afstand van elkaar genomen. Maar daarachter, daar zit het nog dicht bij elkaar. En daar kan nog wel het een en het andere plak vinden. Dat is hier heel mooi in dit beeld. De Grauw natuurlijk op kop. Alweer op wij naar de onderste tonnen. Bij Ierzicht. En dan hier Ljouwert Zuidwesthoeken. Daarvoor nog Snits. Die het op wij binnen naar de heegste tonnen.
Huzum. Dus ik haast bij de bovenste tonnen. Ziet de meter. Nou, het een heel mooi 5e plakje. Is op het 8e plakje starten, dus die doet het ook prima. Het is Ljouwert. Ja, die is wat minder fortuinlijk. Ja. Die is op een 5e plak starten. Maar die zit nou ergens achterom. Heel knap van Huzum. Die kiest ervoor om gelijk door de wind te gaan. Wil ze toch grauw en Heerenveen zeggen. Hè? Die schuiven nou daar boppen in en al die orenscootjes om wat verder trot te zetten. Ik denk dan, ja, als je wil dadelijk door de wind in, dan kom je toch al die scootjes zien die nog in het Vardewiense rek zitten. Is dat wel verstandig? Of valt dat hij komt er nog wel boppen uit. Maar de wind skift ik wat meer, sure. Ja. Hij kan die hichten al pakken. Dus dan zou het betutten dat die oren wat te volle meters maken gaan. Snits en Lemmer gaan nou vlak achter elkaar om het tonnen. Dus op het 6e en zondeplak in de wedstrijd. En dan zal de Jouwer als 8e om het tonnen draaien. De Jouwer dus de winnaar van Ouroene Sneun. Maar Rinus de Jong aan het helm houdt. Dit is trouwens Snits. En die er dan toch weer wat uit de Grieberswaai kwamen. Hè? Die is op de 2e plak starten. Maar creëert toch wat romte. Met zijn omke Albert vlak achter hem. Die staat op het punt van het lemste scootje. En dan zit Jasper die hengert hier aan het helm houdt. Die draait. Die zielen ik ben wat verder terug. Ja. Ik vind het een mooie manoeuvre van Huzum. Van Centimeter. Die is volle jedder en die komt toch haast in diezelfde lijn te landen van die scootjes voor hem die volle meer meters maken gaan. Het lieke mij, ze kreeg bij die ronding van de Zuidwesthoeken dat die de tonnen rekken. En stoot dat ik Sjoen Elke? Het lieke mij zat daar. Dat zie je niet in de buurt. Zijn de meeste wel maar de geek de tonnen rijdt, maar net maar het skip. Nou, dat ben ik misschien niet de enige die dat Sjoen heeft. Hier is het echt zuur. Als je toch volle heger uitkomen naar de oren. Het scootje van Drachten. En die kiest er ik voor om blik door de wind te gaan. Wil weer voorop sjuggen. Ja, dit is net helemaal de kop. Dat is Ljouwert, dacht ik. Net. Ja, net volgens mij is het lang waar. Maar het is lang waar. Ja, lang waar. Mooie loften. En ik eens een keer nieuwsgierig om beelden te zien op het tussendek. En dan wordt hier bij de lierkes zullen we nou even ontdraaid worden. Dat is het onderliek. En dat maakt dat het tuig het strakker lutsen wordt. Hier het onderste deel waar die touwtjes aan hingen. Dat zijn de reefknuttels. En als er wat meer wind komt, dan wordt je tuig wat strakker. Dan met de wind er wat sneller uit. Want hoe boller het tuig, hoe skever je gaat. Maar je wil gewoon juist dat het omzet wordt in snelheid. En daardoor is die man, of die jongen hier, de hele tijd bezig om als de wind weer wat aanneemt, weer even een beetje baller zetten. Als het weer wat aanneemt, even omdraaien en weer wat strakker zetten. Ik zei ze correct van, volgens mij zit Zuidwesthoekers in de tonnen. Nou, dat hebben ze jet. Dus we kennen die situatie even waarom, Helly. Van wol of net, in de tonnen, Zuidwesthoekers. Zullen we eens even zien. Daar gaat Zuidwesthoeken. Het is er in elk geval deun bedel.
Ik zou dat net door het zeggen, Geertje. door het Dan ik net, maak nee. geen vrienden in staren. Nee. Want, ik ken heel best maar de man van de goed Zuidwest. zo, nou, dat is hartstikke krediet. Maar ik denk, dat is vanuit deze positie dan heel lastig te zien. Ja. Ja, dus dat kunnen we net maar weer iets zeggen. Ze gaan, of ze zijn er echt fantastisch scherp om in gaan. Nou, Laten we het er maar op houden. Ja. Nou, een beeld van de veenkolonie. Ja, wist een kolonie, ja, weet ik net. Maar het is wel een oude turfgraverij. Dat zie je wel al die smelle sletsjes. En de groen hier is ik heel sompig. Onjip. Heel onjip. En dat maakt het voor de scootjes ook heel lastig. Want als er nou straks ik nog die vlagen van Wiencraft 5 krijgen. En dan has net z'n volle gong, dan has net z'n volle jip gong. En dat zwart, dat trekt de groen. Ja, dan krijg je hele noordelijke situaties. Dan kan je samen omkiepen. Want die Winnie ken ik in één keer om een heli achter die BM mooi. Want nota is hier redelijk stabiel. Dat heeft hier altijd hè, op een veenhoop. Die wien achter die bosjes waar komen. Op Jennewaard heeft dat ik. Ja. Dat vreeg het weer een orenkunde van het wedstrijdzielen als op het Grutte Wetter. Grauw. Zit alweer bij de onderste tonnen. En dat bleef ongeveer gelijk met Heerenveen. Een 150 meter. Maar is die 150 meter genoeg voor Heerenveen om Grauw voorbij te varen? Er zitten 3 scootjes tussen. Dus dat is 90 meter. Ja. En dan hebben we toen de finish aanstaan. Dat is er nog lang net. Maar wat er nou natuurlijk al een beetje rekening van... Jennewaard treden. Ja. En daar zit met Grauw zit er natuurlijk wat scootjes tussen. Dus daar zou dan 300 meter tussen zitten. Maar hoeveel zit er tussen? Er zit, mooi Grauw zit er 260 meter tussen. Oeh, dus ja. Dan leidt Heerenveen dus virtueel op 1. Of Jennewaard. Jennewaard. Ja. Ljouwert het een protest. Zou dat dan toch nog maar die situatie mooi wat zijn wezen? Ze krek. Ik zag hier de protestvlaggen net in het wand, maar die hingen ik aan de andere kant. Dus dan moeten we een beeld van de andere kant zien. Maar Ljouwert het een protest. Een rare vlaggen in het wand. Hier pikt Willem Zwagem er correct nog tussen voor. Ja, daar zorgen we de vlaggen. Daar is heel duidelijk de vlaggen te zien. En dat zal haast wel mooi wat zijn wezen, denk ik. Ja. Want het wat zijn. Op bakboord laai, dus heel nieuwsgierig. Wat zijn verklaring dan is, ja. Dit is Jennewaard. Die nerveus dus nou virtueel op Ian Lloyd. De Venus 200 tonnen. Dit weer achter Grauw aan en dan moet Jennewaard als strijder komen. Ik ben eens wel nieuwsgierig wat zijn ik een vlaggen het. Ja, hier zien we mooie vlaagjes. Prachtig, prachtig. De mooi. U zit nou wel en we krijgen je wien bij. Is mooi beelden. En was het juist als de wien hieronder bij de wal, hier bij het omroepskip. Daar rommelt er ik altijd nog weer een beetje. Dus ze kan je weer wat scherper en wat langer die wal houden. En rom je, dat is dat de wien maar de klok maar gaat, hè? Ja. Jennewaard. Op een stuk concentratie. Om de tonnen. Om de tonnen.
eerste grauw, tweede Heerenveen, derde Jennewold. Dat is ook mooi dat Sybren van der Wisgamoon als eerste verzels start er op Jennewold op zijn eigen wetter. De wie er ook heel blij mee koers voor in de feesttent in Grauw doet de lotsjes Lutse waarden. Hij houdt nummer 14 omheen en hij realiseerde verzels ik dadelijk van dan ben ik mooi in op Jennewold op het eigen wetter. En dan nou zo'n goede prestatie deel zetten. Ja, dat ziet er mooi uit voor hem. Dat is juist toch wel een heel groot verschil hè, tussen de... Als het nou juist Grauw, Heerenveen, Jennewold, hoe afstands die van lang waarnemen. Ja, en je schuwel jou het, mooi de rode vlaggen. Wel mooi starten hè, op een vierde plakje, maar luidt achterin het veld op een, ja, tiende, halfde plakje. Dat is dus al een keer wat minder. Maar sneun ging het wel heel best met jou. Het eindigen ze als tweede en dat weer een prima begin. Dat vindt er zelfs ik. Nou, dat is een goed begin natuurlijk. Hè? Dat kan een heel lang minder, maar een iets beter. Dus eventjes eerste lijn, maar we moesten ook wel heel zuinig op ons plakje wezen. Dus we hebben de aanval die we die heel voorzichtig dienen. En het verdedigen dat hebben we heel goed in. Dus dan ben ik heel blij dat we ons plakje beter houden konden. Zeg maar. Ja. Ja, mooi 2 punten beginnen, daar best wel tevreden mee. Ja, je hoeft net alles te winnen, dus je moet wel tevreden wezen. En dan zeg ik, sommige skippen die dienen wat een grotere onval en die zakken toch weer helemaal naar een plakje 8 jochend. Dus dat wil je echt wel weg opletten. Ja. Wie dacht ik, nou zei het zelf al, er binnen verschillende scootjes die op nummer 1 lijn hebben, die voortzakken binnen, wij helemaal omhoog gaan. Je bent constant eigenlijk tweede bleun. Het slag er net om dat eerste plakje te bemachtigen. Nou, we hebben wel eens best in. Als je daarboven varen en dan brengen ze het helemaal fut. Daar weer ik geen rondte voor achter us. We konden net helemaal loskomen van de groep achter us. Als dat meer rondte heeft, kerst dat wat meer proberen. Hebben wij gewoon bewust net in. Het tweede is goed. En er komt zelf een kansje. Nou, die kwam bij Jennewold, kwam dat kansje, dus die hebben het ontpakt. Maar ja, toen klapte Jouwer in de aanval en die pakte heel mooi uit voor ze. En ja, je kan net op alle skippen letten. Dus toen winnen ze voor us. En ja, toen ging we eigenlijk niks doen, dus hetzelfde, maar nog steeds tevreden. Ja, ja. Dat is een nieuwe adviseur, Pieter-Jan Posma, oud-Olympisch zieler. Hoe ben je hem zo bij elkaar komen? Nou ja, ik moest om een ziekje. En ja, Pieter-Jan kwam weer een beetje weer om in Friesland. En die wil je hebben wat meer wijzen als op de andere kant van de wereld. En dat hiek wel wat jet. Dus toen heb ik hem eens opbellen. Ik zei, kunnen we überhaupt praten? En ja, het is een hele amicale man, dus moest wat langskomen. En dat hebben we die in. En ja, dat klikt helemaal top. Dus ja, daar hebben we net zo'n hele volle woorden van nodig. Een beetje uitlijnen hoe bij u het werkt met bestuur en wat uw visies en plan binnen. En nou, daar kunnen we mooi in vinden. Dus daar winnen we gauw uit eigenlijk. Je hebt dus wel een klik. Wat maakt het hem te gerren zo goed? Nou, zo goed. We hebben nog een wedstrijd zield natuurlijk. Maar ja, hij kent over in mijn wien. En ik ziel heel mijn leven al op blauwt. Zolang ik ziel. Dus ja, ik weet gewoon heel goed hoe we dat skip in de trim liggen. En ja, dat is een gouden combi natuurlijk. En Willem vertelt nog hoe er oude sneun gebeurt er hier op een veenhoop van alles bij die onderste tonnen. We zeggen het was scootjes die het bij elkaar opzitten. We zeggen scootjes die het verdelen. Het weer, ik weer een griebes bij die tonnen. De lemmer laat je nog altijd verdelen. Komt net om die tonnen heen. Maar even zien wat er gebeurde. Ze krijgt al een keer. Hier, het is de Jouwer die daar, ja, die gaat laat als rjocht in de wien. Ik vind dat die geen rjochten had op Snits. Maar die rekkert hem wel. Ja, daar is in het roer. Daar wiekt er van Silina al. Maar hij had natuurlijk wel voorrang hier op Huzem. En ja, je gaat hier rucht op het zwet van Huzem al. Ja, aan de andere kant, ze ken geen kant meer uit. Ja. Ja. Het is heel lastig. Maar Snits wie de tot ontron. En dan bleven ze dus lezen. Hij zei totaal geen gong meer. Ze hielden ik nog
als de jouwer even ietsje meer afvallen wie en achter de kont van Snits langs ging. Wie hield zichzelf ook net in deze positie dreunen. En hield ze nog gongen aangaan om achter de kont van Snits deel te draaien. Maar ze kregen een... en we zullen het nou... protest bij de Jouwer en ik bij Snits hing het een protestvlakje in het wand. Dus de protestcommissie hier die krijgt het al drok. Ja. Want we hebben en Ljouwert dus maar een protestvlaggen en de Jouwer maar een protestvlaggen. En Snits maar een protestvlaggen. 3 protesten. Snits is er wel redelijk goed uitkomen nog. Ja, die konden nog terugzielen. Maar de oren die lijnen er echt verdeën een schoft. En die komen nu pas weer een beetje op gang. En kunnen nu weer beginnen aan dat voor de winst rek. Ja, voor zo goed als ik het zie, die Jouwer kreeg hem heel mooi. Hele mooie vlaag. En kwam heel hut aan. Maar Snits wie de ton al ontronnen. En dan mag het wel vrij blijven. Maar de Jouwer moet ik net van zijn lijn afwieken. En die laai ik haast recht in de wien. En volgens mij haast het natuurlijk haast er een andere kant. En dan haast geen rechten. En dan rijdt ze Snits nog een keer die opperkant. Daar toch stuitert ze zichzelf voort. En kees ik net in het gat doeken. En ja, dan komen die oren er weer aan. En die ken ik je kant uit. Dus ik wens je de jury succes. Maar hier zullen we de koprenners keertje. Ja, de koprenners. Nou, en eerst er nog altijd een grauw. En tweede Heerenveen, treden, Jennewoud, Fjouwer, Langwaar. En achter Langwaar zullen we dan Snits op het 5e plakje. En daarachter zit het heel veel bij elkaar alle keer. Maar op dit stuit de Jouwer 6, Huzum Zoon en Lemmer 8. Dit is Langwaar weer. Nou, ja, dan wil ik nog één ding om te voegen aan die ervaring. Dan denk ik al higher jochten. Ik al dit en dat. Wat keep je ervoor? Ik bedoel, manoeuvreer jezelf in een moeilijke situatie. En je wordt slachtoffer misschien van je eigen varang. Maar er is toch een regel dat je altijd goed... goed zeemanschap, aanvaring vermijden. Precies. Ja. Dat... maar stuit toch een tik. Ja. Maar waarom in de race? En daar zullen we de Camp Haan. En de reerde vlagen hing het bij de Jouwer in het bakboordwand. En zullen bij Huzum dan ik een vlagen. Ja, ken ik niet. Stewart hing je, maar die hing het in ieder geval net in het bakboordwand. Oh. Nee. Lemmer, die zie het niet correct. Ik wat heger. Maar... Ja, maar die weer er ik bij belust. Ja, bij die zie het hebben correct achter. Ja. Die werd in elk geval wel wist dat hij net in de protest keer hoed ermee. Want die zie het er vrij van. Heerenveen gaat nou om de hege tonnen. Nee. En dan gaan we weer de gotjes meten. Grauw rent uit. Hier mooi in beeld. Ik op Jennewoud, want Jennewoud liep het mij dichter bij Heerenveen. Nee, Jennewoud die bleef constant. Die rent zelfs een beetje in. Ja. Ja. Zeker. Die is we duidelijk dat Jennewoud dicht bij het scootje van Heerenveen komt. En dan even nieuwsgierig om te zien dat... Oh, je wilt alweer remmen. Lemsters. Lemsters die maar remmen, want die zitten vlak op de kont van de Jouwer en Huzum. En hoe rem je dan? Gewoon de schoot in het water. Ja. Dit is een grumietige strijdje op de Veenhoop. Maar dat is ik mooi. Ja, dus, dat er echt verstreden worden, Mat. Zuidwesthoeken. Ja. Mooi voor het lapje. Hier hebben we grauw weer. En dan zien we even hoe die wiet werd. Dan krijgen ze hem even helemaal verkeerd in de fok. En dat jouwt niks, want ze had gongen nog. Maar
tweede die wien hier, en tweede dat die wien richting echt in één keer een heel lang draait. Jereveen die krijgt hem daarachter weer heel mooi. En zag je het wat op een del? Maar Grauw moet concentreerd blijven. Want die moet door het hele veld in de kruisen. Leidt op bakboord. Maar wil natuurlijk helemaal net in een situatie komen. En dat kennen ze ik als de beste. Dus het gotje nou toch wel weer wat grutter wordt tussen Jereveen en Jennewoud ten opzichte van Grauw. Maar we hebben zelfs wel eens mooi maken dat het in Ien weer heel oorze liekt hier op een Veenhoop. Ik weet me nog een keer te herinneren dat Ljouw het de hele wedstrijd verloren zielde. En door het Grietmans rek in moest. Maar de verdeer kwam te lezen en dat alles nog over hem heen scode. Dat weer doe ik heel bijzonder hoe dat alle keer ging. En soms kan zelfs altijd weggebeuren. Je bent er nooit zeker. Ik ren je er een eind uit en ik ook je het goed. Je mast ont het eind daar heel geconcentreerd zien blijven. En zeker dat het dan wat minder waait. Het hebben gelukkig een mooie wien. Maar zeker dat het wat minder waait, dan mast die vlaagjes echt op ziekje. Jan Jonkman hield mogelijk zelfs een 5. Nou, die hekt nog net echt jongen nevens mij. Maar dat zou in een bui wezen kennen. Maar ik heb nog net een bui jongen. Hier aan boord bij Langwaar. Die het, het in elk geval wel heel geconcentreerd ontzielen binnen. We zien die pijler links in beeld. Hield dit maar wegpeilen. Hoe diep is het hier? Want het is hier net zo diep. En op omdiep dus kan je net goed gong krijgen. Dat je matte de verzwaar je dat je weet hoe diep het is en hoe vier dat je het zwart stekken kennen. Het lijkt een wat ondankbare taak, hield iets samen die stok in het water, maar nee. De pijler is heel belangrijk, en zeker op dit wetter. Dat haast helemaal gelijk hoor. Die pijlers ben je gewoon heel, heel wichtig. En dat, ja, het verhoort natuurlijk. Als een scootje rug eraan stiet, ja, dan had dat soort een verste afstand tot de braaien. Maar je zo'n skip scheef. Ja, dat scheelt ik samen weer 20, 30, 40 centimeter. Dus ja, dan moet die zwutten weer omheen. En die moet er peild worden. En dan moet hij er weer na de tijd weer intrapen worden als hij weer rug eraan komt. Dus die ben de hele dag warrier. Maar lang. Ja. Ja. Nou, mooi. Vierde plak. En mooi een aardig god. Zorgen we bij Huzem. Ik heb een vlagen. Ik zie geen vlagen bij Huzem hingen. Misschien is die ik weet net wat de tactiek is. Hij jouwt je een meter. Het is ik een meter, maar hij jouwt je een meter waai. Maar had ik misschien zoiets. Ik ben een tussenpauze. Ik wil wel wedstrijd zien. Ik wil wel scherp. Maar ik heb geen zin om gedoog. Dus misschien wat, ja. Huzem hier, ik weet net of hij herkent zijn fout. Dat ken ik. Of had hij geen zin om protesteren. Ik denk dat laatste. Maar ja, hij leidt natuurlijk ik hoe het stuurboord. Lemmer. Die maakt er een daarachter heel de Zuidwesthoeken. En daarachter dan wat zijn. We kennen hier even een heel mooi sjen. Hier er toch wel een beetje bij komen als je een hele moeilijke manoeuvre daar bij de bovenste tonnen. Het scootje van de Zuidwesthoeken. Voorop zeggen we Anneke, de dochter van Auke de Groot. Fanatieke zielster. Ja, zit al jaren op het scootje en zielt ik in, ik weet net welke, een scherp jachtje, maar ik weet net welke. Ja, daar ben ik een heel soort van. Ja.
Ljouwert. Oeh. Hier achterin. Achterin. Op nummer 5 starten. En als nou als 12e om die tonnen heen. Daar zal Willem net tevreden mee wezen. Ja. Testvlag in het wand. Altijd nieuwsgierig van... Zien waar. Want dat, Ja, dat dit zou wie- dus zien wat zij wezen kennen. Maar Ja. zou ik wezen kennen, Ilke, dat ze protesteren in de Zuidwesthoeken. Dat ze schoon hebben dat die iets in de ton zit. Nou, dat Daardoor is het net te zeggen. Nee, daar, maar... En we zullen ik zien als er maar de vlagen over de streek komen, hè, over de finish. Ja, nou hier. Nou, publiek. Ja, jongens, wat hebben we een mooie dag. Maar de voeten lekker in het wetter. Lekker koel. Onder de parasol, voordat het toch al begint te regenen. Nou, deze mensen die hebben een prachtige middag. En heel dol dat je nog een verrekijker bij je hebt. Want jullie eerste tonnen is wel 4 voet, hè? Ja, en de tonnen die bovenin, die is ik net heel dicht. Dat ken ik net, want daar moet ik Ze rond moet er te omheen, wijzen. hè? Ze moet er Ja. omheen. En maar die leidt, zelfs die leidt nog wel een eindje van hun oor. Wil ze de wie nou toch echt wel een beetje in mooie vlaagjes omheen sjurren? Ik werd een volkwadder. Even maaiskreunsen krijg bij die tonnenronding. 1 light grauw, 2 Heerenveen, 3 Jennewaard. Dat is dan een skofkesa. Dan op het 4e plakje Langwaar. 5 is Snits, 6 Huzum, 7 de Jouwer, 8 de Lemmer, 9 Zuidwesthoeken, 10 Waaldsijn, 11 Drachten, 12 Ljouwert, 13 de Hellemoine en 14 Akkerum. Akkerum leidt achterom. En dan... En Akkerum is als 12e starten. Dus ik ergens hier naar achterin. Maar toch, had je dan zeggen dat orenskoetsjes mooi naar voren kroep binnen, dan zal dat net afvallen voor Pieter Meter. Nee, en dan zullen we nou wel iets meer het peloton, het onvierd wordt terug Huzum. Want die orenskoetsjes die lezen al hier mooi een redelijke grutte afstand. Ik van mijn koor. Echt los van de hele vloot. Daar juk ik net zo volle verschoning meer in komen. Wiels toch Heerenveen wel goede zaken doet. Grauw nou weer in het vaderwinse rek. Ja, die er alweer omheen. Maar het Veen die komt nou in het beeld. Ja, we hebben Hier is hij. Ja. Heerenveen, die had wat metertjes gepakt. Maar het god is nog wel redelijk jaar. Maar het is in elk geval net zo dat Grauw zijn voorsprong vergruttert op deze treiskoetsjes. En neem ik naast de Heerenveen en ik nog even Jennewaard. Die natuurlijk hier fenomenaal ontzielen is. Fantastisch. En wat is dat ik mooi van Sibren van ter Wisga. Want vorig jaar woord echt net. Hè? Nee. Hij ziet er gewoon net bij. Al je situaties werden soms zelfs ik niks van dwang koer. Maar toch, ja, dat ken je ze. Dan ken je een rijtje. Ja, wat protesten zien. Ja. Maar vorig jaar is hij hier op een veenhoop ik als laatste eindigen. Oké. 14 punten hier. En nou start er als 14e, maar later gewoon treden in de wedstrijd. Nou, hier zitten ze dus even onder die BM terug. Dat is duidelijk te vernemen. En de adviseur Tammo Oosterhof die bleutje weer de wien. Zeg eens even. Het is haast AI. Hij zijn concentratie, hè? Maar ja, zeg ik, het gatje tussen Heerenveen en Grauw is net zo groot. Jennewaard had ik vang je in je lijst. Ken gewoon zijn wedstrijd allemaal wat hij dus dwammaat doet. Is het godsel iets mogelijk maatje? Hij hoedt Heerenveen net voorbij, hij hoedt Grauw net voorbij om eerste te worden. Hij maakt gewoon de turbo gewoon en het godsel iets mogelijk maatje om dags als eerste te eindigen. Dat wordt nog heel nieuwsgierig aan bij die finish. Want ja, ik door het toch te zeggen, virtueel leidt er op de eerste plak. Wat is het verschil in meters? 240 meter. Ja.
En dan vreeg je, ik me wel eens al, hebben orenscootjes zo'n Douwe Visser, zo'n Tammo Oosterhof dat die in de gaten hebben? Ja, die hebben dat weer eens in de gaten. Maar zo hoe er ik net mee bezig te was, kende ik niet ontwan. Ik bedoel... Nee, maar je ken ik zielen en denk, nou mooi, ik lees lekker voorop. Ja, maar het is gaat de goede kant uit. Vooral grauw. Ja, en ik, Jereveen, en dat ben klassementzielers. En zeiden van, we zitten hier safe, we zitten hier, we lezen mooi voorin, we zijn goedjes voorbij gegaan. We hebben, er zijn al wat concurrenten van u die hier alweer een tikje krijgen. En ja, meer als voorop zielen, ken grauw ik net. Ja, het gaat grutter maatje. Ja. En dat is in Grevolle natuurlijk. Maar het is wel mooi om te zien. Ze zijn nog altijd maar die formules ontsleutelen. Want ze willen altijd nog die skippen. Nog dichter bij me komen. Maar als dan just hoe het zielt. Ja, dan zitten ze al redelijk dicht bij elkaar. Het is net dat die in een oren draaien rondjes lapen. Om het maar eens een keer te zeggen. En Snits is ik, hier zullen we onderin helemaal rechts lang waren. En Snits toch alweer, die is toch die ik wat een drege start. Van het 5e plakje ook kwam, lag ik helemaal in de meute. Maar die had zich toch losrakselen van... Hij is van het tweede plakje ook om. Hè? Ja, van het tweede plak. Ja, van het tweede, maar hij ziet helemaal in de chaos. En dan zullen we toch dat hij daar zich vrij van vochten had. En vrije wien had. Ja, en... Het lijkt het wel als dat de wolken daar boven de hier wat donkerder worden. Zo er een bui omkomt. Het ziet er wel zo uit. En dat dacht ik altijd wat... Ja, dat is juist echt duidelijk een bui hing. Ja. Dat dacht ik altijd wat maar de wien. Ik ben benieuwd hoe het, wat voor invloed altijd het aanse. Altijd echt los gaat. Altijd los gaat zelfs. Om het tonnen heen. Als de nummer 4 in de wedstrijd. Ja, en het waar wordt iedere wordt oors en dat wordt ik voorspeld. En daarom is ik het plan wat we terug krijgen om als Grauw straks weer bij Ierzicht is, om dan te finishen in het Grietmansrek. Dus dat zo betekent dat nog één cruiserek voor tenminste de Grauwsters, want er zitten nog gewoon in het cruiserek. Maar dan vinden ze betiet. Ja, ik denk dat ze dat toch voor de buien en die schuiven daar nou duidelijk heen. Ja. Ian Light Grauw, 2 Jereveen, 3 Jennewoud, 4 Langwaar, 5 Snits. Die gaat nou om die tonnen daar bij Ierzicht. En hier is juist het heel mooi dat die buien eronder zitten komen. Hele grieze lucht. En dat zijn die 5, de eerste 5 die het al om die tonnen heen binnen. De oren die zitten allemaal nog in het cruiserek daarheen. En dan is het altijd nieuwsgierig om te zien dat er nog weer wat wisselingen plak van hebben. Altijd scootjes binnen die het een orenslag die hebben. En die het dertig wat naar voren scoren of misschien wel wat achteruit zakken binnen. Maar dat kun je pas zien dat ze echt maar die tonnenronding onder gong binnen. Nou, ja, mooier kennen we het net. Hoe mooi wil je het hebben? Ja, fantastisch. Het is tornado jagen is dit. Nou, daar hebben we uw orenwaarvrouw is daarmee bezig geweest. Het is echt een riogsbop, het is echt dat het er goed waait. De Rijnt, ja. En dan is ik altijd de vraag, de wien kan del slaan. Maar dan ken ik voor die buien nu ken ik enorm wienstitten komen. En ja, en wat moet ik eerlijk wezen, het is we binnen 1 uur en 22 minuten aan het wedstrijd. Dus we hebben een eerlijke wedstrijd. Er is, iedereen had zijn plakje pakken kennen of de mogelijkheden te houden. En dus het is een schande om te finishen. En ze hadden dat hele cruiserek nog natuurlijk. Spitter ik dan lang net? Nee, vooral de laatste net. Want hier scheuren we toch een doekje in de kop bij de jousters. En daar
had ze protestje, dat zult van de reden vlagen. Zij klapten eerst op de kont van Snits en toen op het zwoets van Huzum. Dus de uitslag, de definitieve uitslag, zal nog wel even langer op zijn wachtje laten, Joert. Ze draaien nu toch als 6e om die tonnen. En De jouwer. En dan doen ze dat toch weer knap, ja. Ze zijn als 11e start. Maar je had toch een heel oog gevoel als sneun. Absoluut, hè? ja. Want absoluut, zo'n protestkamer in Matten. Ik ben benieuwd. Hebben wij besnit zich een vlagen, jongen? Want ja, ze hebben gewoon contact gehad. Jappie Meter is... Jappie Visser is net van de protesten. Nee, maar juist onvaren wust. Ik heb hem nog nooit in een protestkamer gezien. Huzum gaat als zonde om de tonnen. Ziet een meter. Nou, Wat mooi staan. Komt toch gewoon aardig mooi, hè? Ja. Dit is, Hij had zijn dochter mooi aan boord. Hij kent het scootje, hè? Hij kent het scootje heel goed. Het is de oude Zoen en Wol, hè, uit de IFGS. Daar heb ik nog het zien te strijden. Ja. Dat weer ik vernietigd gevochten. Ja, maar zijn vrouw mooi aan boord nou. Dat wie ik een Sietske wie een goede eenheid. Het wie echt een twee-eenheid. Ja. Siete en Sietske. Maar Sietske er nou net bij. Het ruimt al aardig. Ja. Je moet in het wetter aan het drippen. Hè? Ja, duidelijk. De man worden wie het. Ja, hier zullen we ik heel goed. Het is wel heel onstabiel waar. Hè? Ik weet net dat dit nou zou voor zijn wie dat er ruim bij een komen zouden. Ja, er kon buien komen. Tongerbui waarschijnlijk net. Die kans wie liets, maar ruim buien wel. En dit is toch een aardige bui, hè, dat je dit zou zeggen. Grauw gaat weer om tonnen. En mat dus dan het kruisrek en dan het Grietmansrek in. En dan mat Grauw naar plakje nummer 11. Want ze binnen vierde start. De Wien ik wel aardig skift. Want ik zie dat ze hier niet krijgt hint de giekje helemaal uit. En nou hebben ze de scoorten al aardig hoor. Dus zeg ik dat Grauw ik gelijk door de Wien gaat. Dus net meer dat... en nou moet je de kop erbij houden. Want hij helpt aardig om die Wien. Drachten gaat er ook omheen. En zorg eens even hoe het Grauwste scootje al aardig plat loopt. Ze had nog wel goed in de hand. Maar hier komt meer win uit. Duidelijk. Lang waar. En we zijn bij een boppeton. Bij het peloton. We weer een heel soort in elkaar zitten. En nu is het jou het weer. Die met Akkerem in de klein slaat. En ik jij weer protest. Nou. Ja. Zo, Grauw die krijgt een beste poester, zag ik op een oorscherm. Maar ja. Ja, het is nou even oppassen. Ja. Ze gaan natuurlijk vrije wien. Wat een wien. Maar en ze kennen net Reven onderwijs. Hè. Dat is, Reven is het tuig wat lietser maatje, onpassende omstandigheden. Maar ja, je gaat voort met deze combinatie. En het is net even van banwissel als in de Formule 1. Je kan heel goed het tuig strakker loeken en heel goed anticiperen. De eerste treien binnen al om de onderste ton heen, Geertje. En die volgorde is net verloren. Hè?
Nee, de eerste trein, dat is nog altijd grauw, Jervin, Jennewoud. Als je de finishvlaggen hing het er al in. Dat betekent dat er dus dadelijk finishen wordt in dat Grietmansrek. Want we zien de vlaggen, dan moeten we even nu kaarten erbij hebben. Want onder de vlaggen kunnen we zien als ze finishen in het Grietmansrek. En dat is wel zo. Ja. Deze vlaggen hongen er. Dat is baan B. Mooi. De vlaggen van Drachten. En dan finishen we in het Grietmansrek. Dus Grauw die gaat op naar het Grietmansrek. 1 Grauw, 2 Jervin, 3 Jennewoud. Heb ik me aan de gang, maar die volgorde. 4 is Langwaar. 5 Snits. 6 De Jouwer. 7 Huzem. 8 Lemmer. 9 Zuidwesthoek. 10 Drachten. Over hele mannen 12 wat zijn. En dan hij krijgt mistgoed Ljouwert en Akkerum om de tonnen gaan binnen. Want die weer niks ongeveer tegelijk. Maar dat is de achterrijn. Ljouwert en Akkerum. Ja, Ljouwert. Van 5e plakje starten. Helemaal als al de laatste. Juster mooi 2e plak. Hè? Juster nog zo mooi. En, of Juster, hè? Ja, Juster, ja. Wij slaan ze rustdagen hoor. Het is de achterrijn. Ja. En dit is de voorrijn. Die de achterrijn inhelpt. Mooi combinatie shot. Nou, ik een heel mooi shot om te zien hoe zijn bui dan oer maar hinget. Ja. Helemaal gries. Je ziet nauwelijks de orenkant van de mar. En een heel soort rijnwetter. En Grauw profiteert er ik van dat de wien daar een beetje rommelt. Kan volle heger uitkomen dan de eerste rakken. Zielt nou haast jocht op de tonnen. Hoeven natuurlijk die tonnen net meer te ronden. Hè? Dus ze kan ik wat leger uitkomen. Ze moet om het hoekje van het Grietmansrek. Maar die zielen nou in 1 keer, tenminste, als de wind zo steen bleef. Want ja, na die bui skifter werd het, zullen we nou weer onder fok. In 1 keer op de finish, hoor. En ja, lees het nog eens in 1 keer uit hoe dat nou precies met die boordjes zit. Want dat is altijd wel ingewikkeld. Het is altijd wat ingewikkeld, hè. Ja, als je Grauw is op nummer 4 starten en die mat dan finishen oer de kop, nemen ze dat. Op het plakje werd ze krijgt. Maar ik nog iets even op. Dit is grappig om te zien. Ze doen een broekreefje erin. Ik zou ze kennen het reven, maar een broekreef is het enigste wat ze dwang kennen. Dan haast het tuig achter kerst net maar een gewone reef kerst nog naar onder een heli. Dan maar nou helst een heel liet stukje tuig voort. En dat doen ze hier nou onboord bij het scootje van Langwaar. Een broekreef erin. Tuig een heel iets beetje lietsermaatje, maar ik wat strakker in het onderliek krijgen te kennen. En daar toch, ja, dan verwacht je ze toch meer wie nog bij Langwaar. Maar hoeveel meter scheelt dat? Dat is een strookje. Het is meer het profiel dat is verhoorst dan de kantenmeters die is de makkelijkst. En ja, hier zullen we niks zitten. Grauw. Ja, die had dat maar ik in. Het ik een broekreef erin. Dus het woord van de dag is broekreef. Ja, ik wil want uitlezen hoe dat dan zit aan zijn de finish. Nou, Grauw is starten op plak 4 en die moet dan finishen op plak 11. Daar staat intussen nou ik een 4, dus ze weten dat ze gewoon een 4 tamaten, maar werd ze krijgt het 11e plak weer en daar looit de jouwer. Daar moet Grauw dus nou aan zijn finishen. Nou, en Samat elk waarom naar het plak oer de kop. Dus de nummer 1 moet naar nummer 14 tuin. De nummer 14 moet naar nummer 1 tuin. De nummer 2 gaat naar Tretjen. En Tretjen gaat naar 2. Zo helemaal omgekeerd wordt er dan finishen. Nou, dat dript aardig wat wetter uit dat zaal. Ja, en volgens mij gaan ze me nou over uit. Ja, ze hebben er alweer uit. Wils we daar de grauwste zeggen wat ik, hè, dat die en ik een broekrever inzetten. En nou, geven we even de afstand weer eens even meer. Hier is Grauw. Grauw. Ja. Die loopt een 190 meter voor op Jervin. Dus daar bleven ze voor. Dat is geen probleem. Maar Jerwoud, ja, dat spant erom. Dat is nou een 315 meter. Ja, dan had de grauwste zich nog. Ja. Want het verschil is 300 meter ongeveer, hè? Ja.
zit 10 skippen tussen en maar 30 meter rekken niet per skip. Misschien dat die Grausters dan toch wat beter omgaan met die verorende waarsomstandigheden. Wat beter op anticiperen als de orenscootjes. Dat ze er nou toch weer wat uitrennen. Ja, en die voorste drie scootjes, Grauw, Heerenveen en Jennewoud, hebben meer profijt van die bui. Daar konden ze echt wat hoger uitkomen, want het peloton erachter, het wordt nou ongeveer te lang waar, ja, die komen leger uit. Die maakt nog maar zien dat ze in één keer het Grietmansrek in kennen. Is net erg belangrijk voor hun staan in deze wedstrijd. Want ze weten toch al dat Grauw hun voorbij is. Ja, Langwaar die is als eerste starten. Die maakt dus het Grietmansrek helemaal terug. En op het allerlaatste plakje finishen. Hier, Langwaar weer even. Het is altijd moeilijk anticiperen op dit waar. Je weet nooit, daar ken ik in één keer een hele bult winnen. Voor een wedstrijdcommissie, Langwaar mag nog een keer terug winnen. En dan ben ik benijd hoe Snits uitkomt, want die kwam wel wat heger uit dan Langwaar. Normaal waar ken Snits ik wat heger, dacht ik, hè? En dus, ik vind het tactisch nog net een hele goede beslissing van Langwaar, want ja, de wist net wat de wien nog doet in het drakje. En, de gaat de pieker uit bij Snits. Bij Snits. Brekt er wat of bijzonder loeken ze de revin? Hier weten we net wat aan de hand is. Als er een revin loekt of de weer uit. Ik denk dat een reverin. Nou ja, of ze hem nou correct er even uithellen. Dat ze me niet correct erin zetten. Maar wil ik nog wel eens brekken. Dus de piekenval zet het hier. Die komt dan in een spruit. Zit hij op de gaffel. En het lijkt erop dat ze even het tuig weer even wat onpassen. Ja. Ja. Ja, we zeggen ja, maar wij zeggen we jatje. Grauw geeft het Grietmansrek in. Als eerste. Heel deun bij de Waldel. Mensen die er in het wetter zitten mooie. Ja. Ja, die rekken natuurlijk ook naar de meters, want het is nou een 300 meter, hè, mooi Jennewoud. Dus het is. Het spant erom. Nou, vallen zijn natuurlijk even wat stil. Dat ze voor de wing gaan en dat stilvallen. En dat wordt het bij Jennewoud straks langer. Of minder lang. Volle minder lang. Ja. Mag ik zeggen. Hier komt Jennewoud omhoog. Jennewoud, dus. En Heerenveen daarvoor, die hoeft ik Safir net als Grauw. Nee, maar dat is... Maar dat scheelt net al te volle. Heerenveen maakt naar plakje 8. Dat gaat is te groot. Mooi Grauw. Maar de oude visser van Grauw zullen we heel tevreden wezen. Hier nog wel heel tijd het broekreefje erin. Heerenveen om een hoek van het Grietmansrek. En dan staan er dus meesten op een wal die de haan omheen steken op het stuit dat dan de opstekker op dat punt is, werd ze finishen matten. En dan klinkt er een schot. En het gatje is 240 meter met Jennewoud. Dus en zij horen gong in, dat zou ik al. Ze hebben hier langer hele winst. Ze maakt natuurlijk nou wel even een kwartstukje. Nog wat, dat rommere winst rakje in. Werd trossen wat stariger gaan. Maar het wordt spannend. En het is voor u vanuit meter kijk helemaal net zo goed te zien. Dat maakt toch echt de commissie. Die maakt het zien. En wij horen alles in de gaten. En we hopen dat van iedereen trok rijden daar. Hier nog handen omheen van het Grauwste scootje. Dan ben die al finishen. Ja, dan ben die als eerste finishen. De bokweesken.
Nou, wie je toch minder... Ja, nou, het had net een soort schild. Ja, want hier zorgen we ik al bij Jennewoud. De felicitaties. En daar ben je blij, hè? Ze ben hartstikke blij bij Jennewoud en Terjochten. Want dat verwacht het net. Als je als 14e start en de komst als tweede binnen. Dat is hartstikke goed als die memorabele wedstrijd van Douwe Visser van Snits in 2016. En wie werd Scott, dat zal dan van Heerenveen wezen. In 2016 doet Douwe Visser van het 14e naar het eerste plakje zielde. En zelfs nu en ik zei dit weer de wedstrijd van mijn leven. Misschien zou het Sieberen van ter Wischa dat ik wel van deze wedstrijd van 14 naar 2. Dat is een geweldige prestatie. Maar deze zit er nog voor. De grote kampioen van vorig jaar, het jaar daarvoor en het jaar daarvoor. Douwe Visser van Grauw. Hij wordt hier eerste op de Veenhoop. En Dob is er helemaal wist van dat Scott vol voor Grauw. Ja, ze hier mij het wel in beeld natuurlijk. Hè? Maar het wie hartstikke Scott op Scott volgens mij met Jennewoud. Dus, ja, het leek het wel. Het leek wel zo. En ik ging er maar wel even vanuit. Ik trok de reactie op het skip. Meestal had die man het zelf wel goed. Ja? Ze zullen net opspringen en verschrikkelijk blij wezen als ze net als eerste finishen binnen. Dus ik ga er maar vanuit dat de Grauw echt eerste is. Jennewoud tweede en Heerenveen derde. Ja dan. Ondertussen is het waar. We wat beter worden. Zullen we daar onder loften. De bui is oerwaait. En dan ben ik nieuwsgierig naar de oren. Want we zeggen lang waar niet correct een slagje mooi zien. En dat zei ik al. Dat wie het tactisch snapte ik hem net helemaal. Want Snits die hoeft dat hele klapje net te mooi zien. Want die krijgt de wind wel wat gunstig. En is Snits gewoon onder hem trossielt. En langwaar, maar nou ik alweer, ja, daar is de wien heel hoors. Snits die zielt nou, een drege wedstrijd. Dat kunnen we wel zeggen voor ze. Ze binnen op het tweede plakje starten. Dan hebben we helemaal in de mangel zitten. Mooie horenscootjes. Krijgen het juiste scootje op. Maar ik zie net een rode vlaggen hier. Nevens mij is Snits net. Protesteert Snits net. Maar die kan wel in één keer het... nee. Ik zie aan beide kanten geen vlaggen. Dan ben we... nieuwsgierig welke vlaggen nog steen bleven bij de scootjes. Het is toch een aardig godsje, hè? Maar dat noemen we fjouwer. Tussen de nummer 3 en de nummer fjouwer. Het is haast een kilometer. Ja, maar snel gaan. Maar Snits schoot het Grietmans rekking. Is als tweede starten met een eind dat Grietmans rekking. Helemaal naar achteren daar. Maar achter Snits zit Langwaar en die moet nog correct even verder. Dus dat zal wel goed komen. Voor de Snitsers dan. En dan denk ik net dat dan is Andries Brouwer denk ik nog heel gelukkig. Ja, we kennen nou de winnaar van Joet daar. Douwe Visser van Grauw. Hij wint Joet de wedstrijd op een Veenhoop. Ja, Douwe Visser van Grauw zit er aan boord. Het scheelde maar een hier, hè, Douwe. Hier is in de gaten dat het eerste wiest of toch dat kan ik hem als tweede werden? Nou, wij moesten nog onder die leiders toch. Bij de stad moesten we er als eerste in, zonder al te volle gang. En nou weer. En dan wordt hij weer een heel eind achter. Maar ja, de Blues er wat lezen. Dus dat we hier het wel in de gaten. Maar ja, dat is dan het leuke van deze wedstrijd. Het zijn net de leukste wedstrijden, vinden we. Maar de kerst net een seconde verslappen. Want de zusje, nou ja, dan zou het een hier, seconde zit het maar. Dus dat is ook weer het leuke kerst. Echt net een seconde verslappen, want het rent allemaal weer op elkaar. Dus we zijn er blij mee. Ja, Lukweeske de mooi allereerst. Het wie inderdaad spannend, want Jennewoud die start op nummer 14. Die hoede maar naar Ingen. Goed zielt. Wat heeft die man goed zielt? Geweldig. Ja. Nou, dat liep goed, want dat begon dus op plak 4. Maar finish nou als eerste. Hoe heeft u deze wedstrijd naar voren zielt? Nou, dat ging eigenlijk al vrij rap. En dat is altijd het moeilijke van Walstad, nummer 1, 2 en 3. Die lijn nog meer in de leider dan wij voerden, maar wij konden nog een surgje krijgen. Dus toen hier we zijn, Snits hier wel.
Nou, Langwaard, die weer wel fut. Maar die zei ik, we moeten de futzielen net clearen. Dus toen kwamen we als eerste bij de onderboei. En nou ja, toen wie het relatief makkelijk. Maar ik ben net, want dat juist wel, de moest kerst net een vlaag missen. Nee, op een gegeven moment toen draaide de wien ik wat. Toen kon je eens in inslag van 1 tonnen naar de oren komen. Wie als de oren misschien wel wat meer cruzie moeten. Dat ik een beetje geluk bij deze wedstrijd? Ja, dat kan alle keer gebeuren, want die wind die draaide heel erg natuurlijk. En maar die dikke bui op lijst, dat wie ik nog wel weer even wat komt eruit en wat gebeurt er. Dus dat wie ik schakel je. Maar chapeau voor de man van Jennewaard, van 14 naar 2, had nog het maar eens. En mooi Muis eerst staat er, dus die heb ik wel een goed zin. Maar wij zijn helemaal dik tevreden natuurlijk. Muis eerste plakje. Ja, hartstikke mooi vanzelfs. Dat is mooi in het klassement alvast. Die hebben we al om 3 en nog een Ingen. Toen is het er al hoor. Simmer in Friesland waar. Ja. Rijn, Zinnen. Kun je er een beetje op anticiperen als het om het zielen best? Ja, nee, dat vinden wij geweldig. Wist wel. Daar hoeven we het hele seizoen voor om op voor elke windkracht leer te wijzen. Dus daar heb ik het. Maar ik vind het wel lekker, wist wel. En dat is de meeste win. Dus een beetje Rijnwetter ben we straks ik weer 14. Dus nee, heerlijke mediehand. Hartstikke mooi. Hey, geniet ervan. Lokbeenske de mooi. En nog een hele goede media verder. En we zien mooi werk op het wetter hier. Ja. En dan in Jennewaard vanzelfs. Ja, dat weer de kampioen van Joet, Douwvisser van Grauw. Hij komt als eerste door de finish. Maar het weer nog even heel spannend naar Jennewaard. Dat ik vreselijk blij is met het tweede plakje. Siberen van ter Wisga kwam als tweede door de finish. Tredde, Sietse Brouwer, Jerveen. Fjouwer, Silno, dadelijk finishen. Snits, Jappie Visser. En 5 wordt Langwaar. En dan zal Andries Brouwer ik heel blij wezen. En de rest scoot nou. Ik zou ongeveer het Grietmansrek in. De Jouwer komt er nou on. En zullen we er nog die hier een protestvlagen in het wand, hè? Hij hier er wel in, maar het er die ik op de finish? Dat is de grote vraag voor zelfs. Want alleen nog als je maar de rode vlaggen over de finish komen, dan wordt het protest ik inzinnen. Ja, als hij eruit lutsen heeft, dat er zei van ach, dat gezoorde meter en het is eigenlijk best wel goed gaan, je wordt lid maar. Ja, dan telt dat al net meer, hè, die protestvlaggen. Nee, Zevenschien is Snits al finishen. Hier binnen we bij de man van de Jouwer. Dit heel stadig. En we zien gewoon vlaggen dat er nog een heel soort wien uit is. Het waait langs de hutten meer dan ze krijgen in de bui. Het waait haast net meer. Nee, het is haast stil. Ja, we binnen al, dus het wordt dik even voordat ze dan bij die finish binnen. Maar Snits, nou die zorgen we daar rechts helemaal in de echt achterrij van dat Grietmansrek. Snits zal nou toch haast wel eens finishen, liep het mij. Het is nog spannend tussen die Jouwer en Lemmer. En als je even ziet, die wien ik vlak achter elkaar starten. Dus de Jouwer op Alve en Lemmer op 10. Dus de Jouwer leidt echt nog wel voor. Die finish je dadelijk. Ja, voor deze is het dreig, want het waait net hut meer. Dat het, en de eerste Grauw is al 10 minuten over de streek. Hè? Dus, en deze hadden we weer totaal oors, Ljouwert. Ja. Maar die maakte een hele grote klap. Ik denk dat de motivatie er ook wel een beetje uit is. Die hebben een vervelende dag. Lemmer en de Jouwer weer. Snitsel intussen finishen wezen, die schukt net meer. Dus dan hebben we Snits op het 4e plak en op het 5e plak. Ja, dat spant er nog wel even om, want je denk je het Huzum. Maar we gaan Langwaar ik al, hè? Nou, Langwaar zielt er. Oh nee, Langwaar moet er ik al binnenwezen. Ja, die moet al binnenwezen. Dan is dat Huzum die er nog ontzielen is. Maar de grootste prestatie, denk ik, je wat leven terug Jennewaard. En daar is uw verslagjouwer Maaike van der Hoek nou ik onboord. Om mijn hele blijde Siberen van ter Wisga te praten. Siberen van ter Wisga, skipper van Jennewaard van het 14e plak als tweede binnenkomen. Lokbeenske de mooi, maar wat een wedstrijd. Ja, dat weer heel apart, ja. We kwamen uit de startwij. Komst fut en dan denk je van ja, dan moet misschien maar weer terug te komen. We weten het van tevoren toch net. En bij de onderboei kwam een gatje eigenlijk. Nou ja, van daar begon het echt wel doorheen. Dus dat was super. Ja,
Dit is fenomenaal, want nou ja, dus zo is het wel even in het kwad. Maar hoe gist er al die skippen voorbij? Want wie soms echt op een klutsje varen? Ja, nou, een beetje afstand houden. Dat was eigenlijk het plan van tevoren. Maar goed, we kwamen gelijk uit de stad waar je natuurlijk een van de eerste omheen denk ik. Dus we winnen samen voor in. De jongens het draait om het leven. De manning het strijden, dat weer net normaal. Ja, daar ben je hem altijd wel goed in, hè? Die wedstrijd in de wedstrijd, het zeil omhoog. Ja, nou goed, in die zin is dat niet een extra wedstrijd. Maar het is wel, als dat ding als eerste omheen heeft, dat werkt het super. En ja, dan kan je nou wel kiezen wat dorst. Of de langzaam dorst of gas. En ja, nou gingen we hut, dus ja, daar komen we samen voor oer hinnen. Hoe kist ik heug met skip? Just dat zelf dat het soms heger kist als orenskippen? Of? Nou, ik denk, Joert is dat lastig, want er zijn een heleboel vlagjes. Maar ja, hij roemt wel, zeker wel. En dan heeft een jonge bemanning aan boord. Die heeft nou het vertreden hier. Dan heeft het vliegen hier even helemaal loslaten en dan opnieuw beginnen? Ik denk het, ja. Vader hier begonnen we even met een soort van valse start. En nu beginnen we heel los. Ik ben heel benieuwd wat het brengt. Maar ja, we zitten gewoon per dag. Ik bedoel, morgen is best een dag. De oren staat noemen we show vooruit en de moet machine. We morgen starten op in, maar goed, dan heeft alles te verliezen. Maar goed, als de goed in best doet, dan kunnen we dus net correct zo goed wel winnen. Dus. Nou, heeft haast alles won. Morgen start inderdaad in januari op nummer 1. Is er nog een bepaald plan van? Want dan kist het wetter goed, denk ik. Ja, het wetter kan wel heel goed. Maar ja, wat is het plan? De wind moet goed zijn. Er moest eigenlijk gewoon een beetje in vrijheid verzielen kennen. De wind vlagen met goed wezen. Want ik bedoel, Joet, ik ben vlagen geweest. Dat zielen sommigen niet naar de boeien oren met klapjesmatjes. Dus het kan alle kanten op. Ik morgen weer. Ja. Wie dat voor Jim ik nog een beetje samen? Want er zit een dikke buienkamer op het einde vooral. Ik hoor de wie doen even zakken hier er wat uit. Hoe gist u daarmee om? Ja, daar, Wouter en ik, mijn broer en ik, die zitten beide gewoon te zien. En wat er gebeurt, daar moest op inspelen hier. En eigenlijk verhoorden we net eens heel vol. Er zit wel wat skifting in. En ik wil even een flinke, maar dat ging best wel periodiek. Dus dat weer ja, gewoon een badje maar de wien. En ja, we hebben gelukkig net volle druktevaarders op het laatst. Dus ja, dan kan ik gewoon uittrainen. Hartstikke mooi. Super dien en dank en succes morgen. Dankjewel. Siberen van ter Wischa, tweede hier op een Veenhoop. En morgen maar als eerste van start op januari. Op een tweede plakje Heerenveen, vierde snits 5 lang waar. Ja, en dan moeten we zien hoe dat verder uitkomt allemaal maar die scootjes. Want dat is dreig de chef. We zullen wel... Ljouwertje nog als laatste. Tuurlijk dat Ljouwert achterom leidt. Nevens mij hier de protestslagen niet in het stuurboordswand. Choqueren aan deze kant ik net, maar daar ben ik net heel wist van. Dat zo betutten dat we een soort onvaringen hebben, maar er vloeit geen bloed. Dus. Nee, nou, en, dat is... diplomatiek. Ja. We zeggen dat vaker hè, bij de SKS. Dat er wel van alles gebeurt, maar dat er dan net protesteerd wordt. Dat het soms mooi zaken uit het verliezen te krijgen. Dingen die nog spelen. Het soms mooi familiebon te krijgen. Een visser zal net goudje en een orenvisser protesteren. Maar hier zie je geen vlagen meer in wand. Maar ja, ik bedoel, ik zie toch skippen, maar een doek in skip. Dan denk ik toch van ja jongens, dan moet er toch wat aan de hand wezen. Ja, dan is er wat aan de hand, maar dan moet je dat ik uit protesteren. De Ljouwert is ik nog hield uit mooi het broekreefje in het grutzaal. We hebben Huzum die het op 6 eindigen is. De Lemmer op zo'n. En de winnaar van de wedstrijd bij Grauw, de Jouwer, die is als 8e oer de finish komt. Dus de eerste 8 scootjes die binnen. En als er geen protesten binnen, dan wordt dat dus de uitslag. Nee, ik zeg geen protest bij Ljouwert. Het is de vraag wat zijn nog een protestvlaggen het? Ljouwert hier daarvoor de hele mannen. De hele mannen die op tredje starten. Dus die kan al heel gauw afsketten worden. Die ben daar al gauw. Akkerem gaat er het ritmosrek in. Nou is op Tolwe starten, dus die is er ook heel gauw bij.
En dan zou jou het misschien wel een laatste periode. En die wordt toch steeds neemt in het richtje grote favorieten voor de eindwinning. Nou, dan wordt dit de Outlook-wedstrijd, maar van mijn rekening. En dat mooi. Je mooi. Eén keer een mis dag hebben. Maar als je die al sabbatiet in de regen hebben, dan kan je niks meer permitteren zelfs, hè? Nee, en het is ook even het mentale. Hè? Van, nou ja, waarom doen het nou net? Waarom ben je in zo'n situatie? Kist dat ik weer te boppen komen? Hè? Want na een mooie dag, dan haast de accu lekker vol. Maar ja, hoe krijgt de accu nou weer vol bij alle mensen aan boord? En daar zal ik de adviseur die dat vent is natuurlijk, die had Olympische spelen, had hij mij die nou daar steeds de druk nog volle grutter om dat te winnen. Maar ja. Nee, je mag ervan uitgaan dat hij weet hoe het mooie teleurstellingen omgeeft in de sport. En kerst dat ik vertalen op de mensen die hier aan boord zitten. Kerst dat eruit Helly. Dat vonkje dat toch erin slaat. Het is een stukje coaching. Maar dan komen we nou wel bij het finishschot van de Ljouwerters. En lijkt het dat we alles goedjes binnen hebben. Ja, maar ik heb dus nog net een einduitslag. Dat wij die schotten natuurlijk net jaren. En ik net Sjen kennen. Dus dat is... de eerste 8 hebben we, hè? Dus dat is clear. Maar de zoon daarachter, die hebben we dus nog net. Ja, daar zag ik nog 2 schoten. Dat betekent aan de wedstrijd. Iedereen is binnen. Ja, dan denk ik de meesten dan maar even op de omroep-appje en wat de lijsten eindigen binnen. Of krijgt ze nog terug, Geertje? Ja, dan kan ik nog even die eerste 8 nemen. De eerste helft van de vloot. 1, Grauw. 2, vlak daarachter. Jennewoud, maar een fantastische wedstrijd. 3, Jervin. 4, Snits. 5, Langwaar. 6, Huzum. 7, De Lemmer. 8, De Jouwer. En water dan 19,5 tot tretje 4 wutnis. Dat jaren je maasen na de reclame. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Op safari in het eigen Friesland. Friesland is heel biodivers en dat willen we graag zo houden. Maar dit is een invasieve exoot, grote waternavel. Gelukkig kan ik hem melden met de SIEF-app. Help je de Friese natuur door invasieve planten te spotten met de SIEF-app. Yo. Ja, heegt niet voor een PK-upgrade. Dus hup, naar Outboard Occasions in Oertrup. Daar vindt 1000 nijen en jongbroekte boetenboordmotoren op variet. Outboard Occasions in Oertrup. Welkom en goed dat je er bent. Want het is weer sale bij Wem Boulevard Ietsma. Bij kwartings tot 20%. 20.000 kantenmeters, tafels, stoelen, banken, bedden en nog volle meer. Zo'n soort kwarting, daar krijg je energie van. Sale bij Wem Boulevard Ietsma in de Peen. Oh, wat een klapper. Oh. We zullen wat nice man. Op alle wedstrijddagen van het SKS-kampioenschap komen wij bij de Omroep Friesland Scootje podcast. En de meesten die zeggen nou al, oh, wat een klapper. Dit programma wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raaisma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's.
De winnaar, Douwe Visser van Grauw. Hij komt dus als allereerste uit de streek hier bij die tweede wedstrijd van de SKS hier bij de Veenhoop. Maar Dini Visser, eerlijk is eerlijk, echt de complimenten van Jenne Woord. Nou, fantastisch hè. Ja, dat is echt, ik haast zo zeggen magistraal om maar in superlatieven te gebruiken. Maar ja, super. Ja, van 14 naar 2. Ja, ongelooflijk knap. Ja, gewoon in het moment zitten, goed opletten, scherp wijzen, dan binder kansjes. Dat is juist mooi. Ja, zeker. Maar natuurlijk, ere waar het ere daar komt. De grote regerend kampioen Douwe Visser. Ja, hij flikt het toch maar weer. Ja joh, ja geweldig. Ja, nee, hartstikke mooi. Precies hetzelfde verhaal natuurlijk. In de start scherp erbij. Ja, en even een gelokje. De eerste 2 blauwen wat in de lijten zitten. Nou, en Douwe die kan daarvan profiteren. En dat doet er dan ik. Die moest net een hele kans, ja, want dan is hij, ja. Maar waarom profiteert hij dan wel? En Ljouwer, die toch echt een prima uitgangspositie hier aan het begin, die profiteert daar weer net van. Sterker nog, die eindigt helemaal als laatste. Ja. Nou, ik ken even net voor de bril hoe die uit de start kwam. Maar ja, het is krijg even het juiste vlaagje pakken en op het juiste moment op het juiste plak zitten. Dan moest ik de lok een kans aan, dan weer. Ja. En zij ziet het echt op het mooiste plak, wat dat ook niet. Ja. Ja, en het woord van de dag is Griebes, hè? Griebes, ja, dat wie zeker bij die eerste onderboei. Dat is altijd een spektakel voor de neutrale kijkers, zeker. Dus er gebeurt van alles. En ja, het is misschien geen wedstrijd, maar het is zeker net saai. Nee, want daar was je ook een beetje benauwd voor van tevoren. Van, oh jee, had het maar net een hele saaie wedstrijd wordt. Maar dat wie het zeker net. Nee, hartstikke mooi. Hè? De koersgewoosje en soms, ja, iedereen krijgt even pech. Dan moest even een extra slagje maken. Ja, dan zit weer krek in de verkeerde slag. Komt er weer een oebakbeton, moest wedstrijden weer. Ja. En dat zorgt wel voor spektakel. Als wedstrijdzieler was er net heel blij van die korte rakjes. Maar ja, het is wel wel spannend. Ja. En dan die wisselende waarsomstandigheden. Hè? Want in één keer, ja, dan amper wien, dan een heel soort wien. Dan komt er een enorme ruimbui. En dan is die wien en ik weer heel nog vlot. Ja, prachtig. Nou ja, en hoe goed als er maar omgaan kan, hoe vlug kan schakelen. Want dat is toch elke keer, als er een windkracht 4 wien komt even, ja, dan moest je mee omgaan als windkracht 2. Dus als dat beheerst, dus heel snel schakelen maar die omstandigheden, ja, dan kan je ervan profiteren. Mooi. Maar als we nou even naar de favorieten zoeken, hè? Want we weten het rietje. Grauw, Ljouwert, Heerenveen. Nou, Grauw, die doet het met Rjocht, dat is uitstekend. Hè? Meer als uitstekend. Joert ik weer eerste en nou Roende Sneun wie in zijn treden. Dan show je ook naar Heerenveen, die eindigen Joert op het treddenplak. Echt prima, die hebben een goed referentieerd, want die weer natuurlijk Roende Sneun op het zonderplak eindigen. Maar ja, dan gaan we naar Ljouwert. Nou, net goelen. Nee, die vallen niet uit wat uit. Spietig. Krijg wat te min wien voor hun in het begin van de wedstrijd. Duurde langer, denk ik, voordat de verwachte extra wien kwam. Dus ja, dan kwamen ze uit krijg natuurlijk te verven. Misschien toch die horen switches er maar even onder. Ja, nou, dat willen ze dus net hier, hè? Nee, dit is het te onjip en ze willen pas bij Terhen op een snitste maat, dan komen die nijsudden. Ja, er zijn meer meiscootjes die in de les van. Hè. De kast je helemaal buiten de geul, kast helemaal geen zwit stekken. Dus ja, dan is je soms driftend hier terug de markt in. Ja, dat is gewoon heel lastig. En ja, daar kon Ljouwert het net van profiteren. En hoe moet je je daar nou weer oerheen zetten? Want je zag dus wel Aroene Sneun met Grauw. Ja, die hier net een dramatische start. Lezen Olfde, maar gewoon kop ervoor horen. En die zielen heel rustig gewoon naar voren. Zij bleven zo cool en zo nuchter. Ja, Willem Zwager dus net. Ja, ik weet niet of ja, misschien is dat toch nog een stukje... wat voor wut zullen we daar nou eens op plakken? Nou, Grauw die heeft zoveel ondervinding in het hele team. Dus net alleen nog de skipper, maar het hele team. Die hebben al zo vaak in dit soort situaties is. Die worden nergens meer warm elkaar van. En als Ljouwert, dat is natuurlijk een hartstikke enthousiast en gedreven en een prachtig team. Maar ja, die hebben het missen krek dat stukje ondervinding. En zielen is gewoon een ervaringssport. En ja, dat betelt hem daarin heel vaak uit. En hoe gaat het bij die zelf? Want ja, daar zouden ze eerst van, nou ja, bij Snits, dat is wel een aardige uitgangspositie. Daarna zie je weer helemaal in de rat, want ik zeg die wil zitten. Och, het wie vreselijk. En nou uiteindelijk, Snits eindigt als 4e. Ja. Nou ja, dat is toch redelijk. Ja, nee, prima joh. Nee, dat is echt super. Ik bedoel, ja, natuurlijk, jullie hebben dat in tweede blauw of eerste worden. Maar als je dan, want ze zijn echt een heel lang futzakken. En als ze dan toch weer omkomen, kerst je... Dat is die plakje hier net hoort, ja, dat juist bij een heel soort, dat kan gebeuren. Maar daar staan in ieder geval weer vooruitskarrelst.
dat jouwt moet ik naar de volgende wedstrijden daar. Dus daar heb ik wel een goed gevoel bij. Ja, zeker. Beter als je sneun. Ja. Beter als sneeuw. Nou, gelukkig. Nog eventjes voor de volledigheid, jongens. De uitslag van deze wedstrijd even op kaart. Hier bij de Veenhoop. Op Ian dus. Douwe Visser, de regerend kampioen. Hij eindigt hier als eerste. VAR die geweldige inhaalrace van Siberen van Tewischa. Mooi het scootje van Jenne Woord. Op het derde plak Jereveen. Fjouwer Snits. 5 Langwaar. 6 Huzum. Zoon de Lemmer. 8 Jouweren, 9 de Zuidwesthoeken en Hielendal onderaan op kaart nummer 2 op plak 14. Daar zoeken we het Louter scootje. Goed, het begint hier te ruim. Wij zijn nog net helemaal klaar, Dini, want wij hebben nog opnames van de podcast. Dat is gelukkig binnen. Ja, zeker. Maar de namen, wat een klapper. Dus wij kennen alle smeuige details. Dit weer de serieuze nijbeschoging. De smeuige details, die ken je alle jaren in de podcast. Wat een klapper. Die is om, nog 11:08 is die Savisa online bij u, bij Omroep Friesland, maar ook op YouTube. En ik heb me verteld dat het nachts nijtol voeren. Dan is het steeds maar de ongecensureerde versie. Die is dan ook nog eens een keer op televisie te zien. Morgen, dan ben we er weer. Dan vanaf Jennewoord. Dan vanzelfs mooie Agenveldboom. En ik zou zeggen, graag ontmoeten in Jennewoord. Dag. Dit programma waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Raschma, FB Oranjewoud, Rabobank en Haima Service en Auto's. Omroep Friesland presenteert het SKS Scootjesiel. Het SKS Scootjesiel. Van sneun 26 juli aan, alle dagen live op al uw kanaal. We houden je de hele dag vol slijn op echten. En jongens, de keervetting op tv. Scootjesiel bij Omroep Friesland. Simmer in Friesland. We komen eraan. Ze maakt je de hele share stikken natuurlijk. Het werk is die en ik voel me vrij. Ik zo naar en de lang is naar mij.